Ja, dames en heren, jongens en meisjes, iedereen van harte welkom in Maskelien in Huddegriep. We zijn live op YouTube te volgen en ook via Facebook, de kanalen van de gemeente Tietjerkstedeel en natuurlijk ook van RTV, NOF. Van harte welkom bij het lijsttrekkersdebat, ook wel het slotdebat genoemd van de gemeente Tietjerkstedeel. Een aardige zaal gevuld hier in het mooie dorpshuis in Huddegriep. Prachtige locatie, mooie zaal met een podium, lijsttrekkers die er veel zin in hebben en ook een publiek wat volgens mij het al aardig naar de zin heeft. Dus zometeen gaan we starten dus met het lijsttrekkersdebat. En dat is niet zomaar, want er is nog zo ongeveer 6 nachtjes slapen en dan is het zover. 16 maart 2022, de dag van de gemeenteraadsverkiezingen in Nederland en dus ook in Tietjerkstedeel. Het is altijd spannend wat het gaat worden, want het belangrijkste is natuurlijk dat iedereen gaat stemmen. Hè. U kent ook het thema, ga stemmen, geen te stemmen. Dat is het allerbelangrijkste, dat u uw stem uitbrengt. Dus daarvoor nodigen we u natuurlijk ook van harte uit, ook thuis. Als u nog twijfelt, ga alsjeblieft stemmen, dat is heel erg belangrijk. Dat kan op meerdere plekken in de gemeente, een aantal stembureaus, maar ook via de stemtruc. Ik weet niet of jullie het filmpje hebben gezien met de beide burgemeesters, met Henk Wijngaard op de achtergrond, met de vlam in de pijp. Gingen ze kijken waar de stemtruc een mooie plek zou kunnen krijgen. Nou, ook hier in Hardergrijp gaat die stemtruc staan, dat is het mobiele stembureau. Dus dat is mogelijk, maar dan is er ook nog vervroegd stemmen. Ook dat is mogelijk vanaf 14 en 15 maart in Burgum en Huddegriep. Dus, nou ja, het is allemaal spannend, die gemeenteraadsverkiezingen. En vanavond is ook spannend. Tenminste, dat hopen we. Want het is zo spannend als de lijsttrekkers het zelf maken. Ja, dat hebben we eerder ook al gezegd. Maar als zij het achterste van hun tong laten zien, als ze er lekker in gaan vanavond, dan wordt het een leuk en spannend debat. Gebeurt dat niet, dan is de avond niet weg. Want we zijn hier met elkaar en hebben gewoon een leuke verkiezingsavond waar we met elkaar ontmoeten, een hapje en een drankje hebben. Ik zei het al, u hier, het publiek in de zaal, mag ook gebruik maken van de bar. Er zijn later op de avond hapjes. Zo ongeveer 10:30 willen we de bar wel dicht doen, dan is het wel gebeurd, zeg maar. Nou, hebben we er een beetje zin in, mensen? Ja? Mooi, mooi. Als het goed is, hebben we ook allemaal een briefje gekregen. Misschien dat iedereen er even kan pakken. Die briefjes allemaal even wapperen, gewoon dat ik even zie dat iedereen dat briefje heeft. Dat is wel even leuk, ja. Nou, even kijken, gewoon even peilen of iedereen er zin in heeft. Als je zin in het debat hebt, dan laat je groen zien. Heb je er geen zin in, dan gewoon rood. Dan weten we ook even hoe het publiek erbij staat. Ja, dan moeten sommige mensen kleur bekennen. Dat is altijd lastig. Realiseer wel, de camera's staan achterin. Dus thuis denken ze nu dat niemand er zin in heeft. Want die zien alleen maar rood. Maar goed, dat laten we nog even zitten. Thuis kunnen ze ook meedoen via het YouTube-kanaal, maar ook via Facebook. Reacties komen binnen. Ik krijg dat via de redactie aan de zijkant binnen met berichtjes. Dus mensen kunnen vanaf thuis ook meedoen met het debat, maar u ook in het publiek. Dus heeft u een vraag, steek dan de hand op, wilt u reageren, doe dat. Als het maar iets toevoegt, dat is wel belangrijk. Goed, dan is het meeste wel gezegd, lijkt mij. Ik denk dat het heel belangrijk is dat we de mensen er maar bij roepen waar het om gaat. En dat zijn natuurlijk de lijsttrekkers. Begroet ze straks ook maar even met een groot applaus, want dat hebben ze zeker verdiend. Want ik zei het al, ze vinden het best wel spannend, want waar gaan de stellingen over? Waar gaan we het over hebben? We gaan het meemaken. De eerste die ik aan u voor wil stellen is Nienke Koopmans van Belang voor Nederland. Ja, welkom, Nienke. Ja, nou, doe lakens, dus valt me hart er wel zin in. Ik had er heel veel zin in. Hartstikke leuk, toch? Ja. En dan dit noemen, een opvallend noemen. Dat is volgens mij de doellezer samen met mij. Bij Johannes Rietma. Johannes Rietma en Karbitsjede. Ja, Karbitsjede. Nou ja, in de eerste plaats natuurlijk een Fries nummer. Ja, bij BVNL, we zijn gek op Friesland en we dragen onze Friese taal op hand. En het wordt zongt er op doelloos. Ja, daar kwam ik op. Want het huidige regeringsbeleid, dat is toch, ja, dat denk je toch echt van doelloos beleid, wat dus rechtstreeks het hoe zien. Ja. Nou, hoe zit er al lekker in, hoe had er zin in. Ik zou zeggen, zie je die plakje op en dan meester vuurwerk bewaar je voor letter op de Jonne, want ik merk wel, ze had er zin in. Wat mij betreft, mij de muziek nog wel wat loerder, ja, als ze binnenkomen, want ik roep de volgende ek op. En de volgende is van het CDA, hier is Jan-Willem Sietsema. Ja, er is een hele reis vanuit het podium achter de coulissen, maar hier is er dan. Ja, nou ja, Jan-Willem Sietsema, CDA. Waarom dit nummer? Ja, waarom dit noemen? Nou, op het feit dat dit nummer voor mij persoonlijk een heel soort betreft.
is het ook een nummer wat heel goed bij de campagne past. En wij doen het met elkaar. Dit gaat over We All Stand Together. En we staan naast elkaar. En ja, eigenlijk is dit nummer inhoudelijk alles wat wij verstaan. Ik de meesten die het nummer kennen misschien. En dus de Frog-song en de kikkertjes die het jongen, de hele beste boel dat mij. Het is Ingrid feest. Het is Ingrid feest. En ik dacht de Frog Song, ik dacht Green Kikkers, maar dat is het dus net. Nee. Nou, van jong worden. Oké, mooi. Neem plak in en een product willen. Jan-Willem Sietsema, CDA. Goed, dan de volgende partij die ik naar voren roepen wil. En hier zit volgens mij vooral zijn aanhang. FNP, Freddy de Haan. Als de zin opkomt, wil ik het veld in. Zorg ik de kijk in. Ja, Freddy. Nou, wie is het dan, hè? Ja. Ja, nee, natuurlijk. Dit nummer was toen uitzocht hast. Vertel eens even, van waar is dat? Koester. Nou, ik hier het een keer eerder, maar ik kon het net thuisbrengen. Dit is een troubadour uit het Tjerkste deel. De gemeenteraadsverkiezingen in het Tjerkste deel. Dus daar wil ik heel graag in gaan. Dit is Ja Wagenaar uit Tjerk. Geweldig mooie jongen. Als ik goed naar de tekst jas, dan jas ik Friesland voor die en voor mij. FNP voor die en voor mij. En ik ben heel wies dat ik dit draaien mocht. Ik ga hem vragen dat het mocht. En hij zei, Freddy, dit wat ik nog. Ik kom op een fiets als troubadour naar het Maskelin en ik doe het live. Nou, dat zie je er net. Nee, Net van kan ik krijgen. nee, maar dit is echt Je machtig best, maar ongeveer. hartstikke mooi. Freddy, dankjewel. En neem die plakje, jongen. Onder de tafel. Nou, mooi. Zo had iedereen dus zijn verhaal bij een plaatsje wat er uitzocht had. Zie uitzocht had. Nou ja, en het breekt de sfeer met die maakt. Neem je plaats in en geniet van het debat. Mireille van der Meer. Ja, voor Mireille is het dus een kwestie van, op het laatst hoorden ze dat ze aan het debat mee moest doen. Dus ja, ze vervangt, zoals gezegd, Douwe. Dus hartstikke mooi en mooi dat ze het doet. Ja, dan de man die vanavond wat later binnenkwam. Ik heb hem niet meer kunnen spreken voor het debat, maar het maakt de pret niet minder. D66, hier is Erwin Duursma. Ja, nou ja, dan wat te laat komen en dan ook van het podium. Ja, dat maakt ook allemaal niks uit, hè? Nee, maar... Ja, nee, kortste weg. Dat is wat jullie doen. Altijd, als D66. Hey, Erwin, dit nummer. Ja, Danny Vera, mega grote hit, nummer 1 in de top 2000. Rollercoaster, waarom? Nou, het is eigenlijk omdat ik 3 jaar geleden, toen ik zelf wat lastig zat, hier heel veel aan heb gehad. En het is een eerbetoon aan mijn zwager Cor Wispelwijk, die 2 jaar geleden zelfmoord heeft gepleegd. En dit was zijn favoriete nummer. Dus ik denk, nou, dit zal hij wel mooi vinden, denk ik. Nou, absoluut. Het is sowieso een nummer wat je ontzettend raakt. Dus met deze boodschap erbij, ja, helemaal mooi gedaan. Goeie keuze. Rollercoaster, Danny Vera. De keuze van Erwin Duursma van D66. Dan de volgende lijsttrekker. P van de A. Hier is Peter van de Hoef. Ja, we kunnen het heel helemaal uitluisteren, Peter. Maar ja, dit knalt er lekker in natuurlijk. Ja, en ik heb we hebben heel erg lang gezocht naar een nummer. En uiteindelijk heb ik dezelfde nummer gekozen waar ik wat mee raakt. En dat raakt me omdat een operazanger metal zingt en een metalzangeres heel mooi opera zingt. En het is een fantastisch nummer, ik kan iedereen aanraden. Kijk nog even op Facebook naar het nummer Phantom of the Opera. Van? Floor Jansen en Henk Poort. Ja, precies. Ja, nee, ik denk dat wil ik ook even weten of wie weet wie ze het zingt. Maar heel goed gedaan. Peter van der Hoef, welkom bij het lijsttrekkersdebat. Ja, en dan last but not least van de VVD. Hier is Dieneke Wagenaar. Ja, Dieneke. Bloed, zweet en tranen, André Hazes. Waarom deze plaat? Nou, wij binnen ten eerste een volkspartij. Er zit een V in onze naam van. En André Hazes is zelf de volkszanger. En daarnaast mag ik ook graag eens even in een café zitten. En dan vinden we dat ook al een leuke plaat. Dan best er al gauw, hè?
Inderdaad. Ja. En nou ja, bloed, zweet en tranen. Ik denk, ja, André Haas had een soort noemers maken vanzelf. Maar ja, als raadslid is het soms wel wat bloed, zweet en tranen. Het is soms krabben om wat te bereiken in de politiek. Maar ja, wel trots zetten. En dit nummer, dat squat hij er dan soms even terug in. Hè? Ja. Prachtig, mooi. Dineke Wagenaar, VVD. Welkom bij het lijsttrekkersdebat. Hartstikke mooi. Nou ja, en dat dus dan de keuze van iedereen, de platenkeuze van de nummers om op te komen. En je ziet ook bij iedereen weer een ander verhaal. En dat is juist mooi. Hè? De een die zegt van, hé, dat komt vanuit mijn partij. Iemand zegt, ik heb iets persoonlijks of iets wat me raakt, zegt Peter. Dus nou ja, goed. Dat is prachtig mooi. Wat gaan we allemaal doen, dames en heren, jongens en meisjes? We gaan stellingen doen hier aan de tafel. U ziet de tafel al klaarstaan. Straks gaan we dus de twee lijsttrekkers naar voren roepen. Dan gaan ze met elkaar in debat over een bepaalde stelling. Maar we hebben ook eerst nog even een ja-nee vraag. Het is gewoon wel even leuk om ze even al een beetje een vraag te stellen waar ze alleen maar het antwoord ja of nee op mogen geven. Daarna gaan we een 30 seconden pitch doen. En die 30 seconden pitch die gaat zometeen plaatsvinden hier aan de tafel. Ik roep dan een van de lijsttrekkers naar voren. Dan krijgen ze 30 seconden de tijd om even zichzelf voor te stellen of te pleiten waarom we op hun moeten stemmen. En als u dan een bepaald geluid hoort, als de tijd voorbij is, dit geluid, dan is de tijd voorbij en dan is de pitch ook voorbij. Maar goed, ik ga eerst even naar de ja-nee vragen. Ik begin even hier aan deze kant. Nienke, de vraag die ik even nog niet stellen wil, dat is, en het antwoord is dus alleen maar ja of nee. Hè? Dus geen ja maar of nee want en zo, dat al je net. Maar zit je liever op de trekker dan in de raadzaal? Ja. Mooi, nou dat is heel duidelijk. Jan-Willem Sietsma, hast u de laatste weken Mariska vaker zien dan je eigen vrouw? Nee. Oké. Freddy, ja Freddy. Even zien. Bereik je in de raad net zoveel als bij de reservisten? Ja. Je bent wel al je heel duidelijk, keurig, dat is hartstikke goed. Berber van Sandbergen, ja, hier. Heb je dinsdagavond veel opgestoken van het debat in Achtkarspelen? Ja. Mooi, ja, ze weer in het publiek, stiekem. Ja. Mireille van der Meer, even zien, die zit daar. Ja, dan ren ik even deze kant op. Heb je afgelopen nacht een beetje kunnen slapen voor dit debat? Ja. Goed zo. Erwin Duursma. Heb je jullie verkiezingscampagne ook smart ingericht? Nee. Aha. Hey, Erwin is nogal van het smart, hè? Ja, maar we hebben het wel heel doelgericht gedaan. Oh, wel doelgericht. Oké, heel goed. Peter van der Hoef. Ja, hier ben ik ook wel nieuwsgierig naar, want dit is niet eventueel je eerste raadsperiode. En ga je de zittingsduur van je vorige raadsperiode overtreffen? Nee. Nee. Oké. Dieneke. Gooi je thuis ook wel eens met eieren? Nee. En toen vreeg hij al waarom. Nou, toen had het ooit een keer zijn, ik wil meer dwarsfeesten, meer culturen, mijn aaien smieten, tentfeesten. Dus ik dacht, ja, smies dan thuis wel eens mijn aaien. Nee. Oké. Dankjewel. Applaus voor de lijsttrekkers trouwens even. Goed, ja, het is er 4. We beginnen naar de pitch. Dat betekent 30 seconden pitchen hier onder tafel. Ik zei het al, de lijsttrekkers die krijgen onder beurt de tijd en de mogelijkheid om even hun verhaal te vertellen. Dus waarom moeten we op hun stemmen? Waarom is hun partij zo goed? Dat is dus mogelijk. Ik wil ook nog even noemen dat mensen thuis mij reageren. Dat kan via Facebook, dat kan via een telefoonnummer. Ik zal er even het bijpakken. Dat laat je rek. Ja, dat is 06 1500 7896. 06 1500 7896. Staat ook onder in beeld. Kun je een berichtje sturen via WhatsApp. Dat krijg ik binnen via de redactie hier op de telefoon. En als het leuke vragen zijn en ze doen het toe, dan kunnen we ze ook voorleggen aan de lijsttrekkers. Goed, we gaan de 30 seconden pitch doen. Ik had het al uitgelegd. Als jullie dit geluid horen, is de pitch voorbij. En de eerste die de beurt krijgt is Nienke Koopmans. Dank u wel. Mag ik deze microfoon gebruiken? Ik ga me krijgen even slikt. Mijn pitch die gaat nou wel eigenlijk van het feestje wat ik u zag hier. En dat gaan we over jeugd, dat gaan we feest vieren en dat gaan we over karbid zitten. En wij, dat is een garantie voor een heel soort lawaai, maar wij vinden dat we in de gemeente wat vaker
juist blied wezen moeten dat we die jeugdjaren en net voort op afstoten moeten en zeggen dat ze stil wezen moeten. Want de jongeren, dat zijn degenen die straks in de verzorgingstehuizen staan. Dat zijn onze toekomstige elektromonteurs die onze wasmachine heel mensen gaan. De boeren, zwanen en dochters. Oh, 30 seconden is echt heel kwaad. Ja. Wij willen ons inzetten onder andere van Dankjewel, die jongeren. dankjewel. Ja, nee, Nienke zei aan het begin 30 seconden is 30 seconden, dan is het ook rond. Dus ja, inderdaad, dankjewel Nienke. En 30 seconden is echt heel kwart. En dat zei deze man eigenlijk al, die zei dit zoem je nou wel eens raar om een kont aan kennen. Jan-Willem Sietsma on the pitch. Het CDA leeft in de kracht van een zwaarzamme, solidaire gemeenschap. Net in de maatschappij, maar in de maatschappij wij. In verbinding spreken wij de hoop uit dat al uw zandjendwarpen en bloeizonen wijzen maaien, voor elsen in om te waaien, te werken, te borken of te recreëren. En mijn leefde willen wij de komende 4 jaar met de gemeenschap bouwen aan jemme, aan mijn, aan uw toekomst. Een duurzame toekomst. Stem CDA. Jan-Willem, ik wilde hem toch even nog niet vragen. Want doe zei van, ja, de 30 seconden, dat is hartstikke lastig. De bel hebben we net eens jet. Ik zou die vertellen, ik hier naar Nienke luisteren, ik zou de holle doen. Maar ik denk, dan kent wijze dus dat ik een woordje mee viert en dat ik dan eromheen fietsen moet. Ik denk, ik neem toch een spiekbriefje maar dan weet ik zeker dat ik ben 30 seconden. Ja, dat is heel goed slagen, heel goed slagen. De volgende pitch is voor Freddy de Haan van FNP. De FNP is gerust op de inwoners van het eerste deel. Want de inwoners die huis al je vrienden kinderen al of jouw hier en wij kunnen hun vinden en we willen graag dat zo brood. Ik ben gerust op een ploeg die de laatste 4 jaar, we hebben het samen met die, met de fractie, met de wethouder, maar ja, ik van het bestuur ben ik gerust op een prachtige ploeg voor de toekomst. De toekomst van het eerste deel. En de jeugd had de toekomst en de jeugd had Joert, de FNP, kozen als de nummer 1 van het eerste deel bij het squallen stemmen. Dus wat dat betreft dan, de FNP had de toekomst, de jeugd rood erin en wat willen we dan nog meer? Dus op naar de toekomst daar, FNP voor die. Oh, nou, ja. Ja, dat is knap, want dat is heel goed gedaan. Perfect uittimed. Hij nou de hele dag oefenen, Freddy? Ik hier heel graag de hele dag oefenen wil, maar ik ga net oefenen. Ik denk, ik knal gewoon erin en dat komt natuurlijk weer een hard bij, want zij is het. Nou, prachtig. Mooier kind net worden. De volgende die ik naar voren op wil. Berber van Zandbergen, GroenLinks. Kleur je toekomst en je stemhokje GroenLinks. Met groen en betaalbaar wonen in alle dorpen met behoud van ons prachtige landschap. Een beter wandel- en fietsnetwerk, inclusief fietssnelweg. Lokaal produceren, lokaal eten. En bij alles wat we doen, denken we aan toekomstige generaties. Samen met de PvdA gaan we voor een groen en sociale toekomst. Nou, ook heel goed gedaan, Berber van Zandbergen. De volgende, en dat is Mireille. Mireille van der Meer, ik zal de naam even helemaal zeggen, van ChristenUnie. Samen recht doen. De ChristenUnie wil recht doen aan alle woningzoekenden om te zorgen voor voldoende betaalbare woningen, zowel koop als huur. Recht doen aan gezinnen, omdat ieder kind recht heeft op een veilige omgeving om op te groeien. Recht doen aan de schepping, onder andere door sneller, slimmer en socialer te isoleren. Met aandacht voor de inwoner met de kleine portemonnee, om energiearmoede te voorkomen. Stem ChristenUnie. Heel mooi. ChristenUnie, dus Mireille van der Meer. Erwin Duursma, D66. Ik kan nu wel steeds duidelijker worden waarom Freddy de Haan met 50 broodjes kroket door die school heen liep natuurlijk. Want dat heeft geholpen, Freddy. Dit gaat waarschijnlijk van mijn tijd af, maar misschien haal ik het, hè. 80% van in de inhoud van de programma's willen eigenlijk allemaal hetzelfde. En daarom stellen wij voor dat we ons gaan richten op die 80% op basis van de inhoud en innovatie. En dat we doelen gaan stellen die we echt moeten gaan halen met elkaar. Ja.
Nou ja, ik verbaas me er toch wel door. Want ja, je is publiek, maar dat wie even van tevoren. Wie mij snel. Iedereen zei ja, 30 seconden. Maar echt, dat gaat echt hartstikke goed. Iedereen bloedt bijna onder de tiert. Dus super. De volgende PvdA. En dat is Peter van der Hoef. De Partij van de Arbeid staat voor een sterk en sociaal TTX-deal met gelijke kansen voor iedereen. Voor jongeren en kleine huishoudens is een eigen huis niet vanzelfsprekend. Daarom moet er meer gebouwd worden en willen we er minimaal 100 sociale huurwoningen bij. Voor iedereen een fijn en betaalbaar huis. We nemen drempels weg voor inwoners met een beperking en voeren de basisbaan in om kansen te geven aan mensen die ongewild thuis zitten. Werk is meer dan geld alleen. Samen met GroenLinks willen we bouwen aan een sociaal en duurzaam TTX-deal. Nou, prima. Peter van der Hoef, PvdA. De volgende die ik naar voren robbel is Dieneke Wagenaar van de VVD. Eerst presteren en dan een applaus, inderdaad. VVD TTX-deal staat voor nuchtere mensen in de gemeentepolitiek. Mensen die je kan op verschillende manieren kan je ergens komen, maar we vinden dat het maar minder naar alle rapporten en dure adviesbureaus, maar meer hield u aan ongewoon concrete zaken voor uw inwoners. Wenningbouw, en nou zijn we rap, de gas erop. En tenslotte staan we voor goede, betere dienstverlening voor inwoners. Dat is het gemeentehuis bellest en eens een keer hier aan de telefoon krijgt. En dat zolang wie het plastic net apart scheiden kennen, gewoon die kliko-auto iedere 2 weken komt. Stem op een VVD. Nou, mooi. Goedien ek van de VVD, van Dieneke Wagenaar. En nou ja, dat wie dus even de inkomer, alle partijen kunnen even vertellen van waar ze voor zinnen, waar ze binnen. En waar we natuurlijk op hun moeten stemmen, of stemmen kunnen. Dat betekent dat alle partijen nou even op bod zijn binnen. We gaan straks naar de stellingen hier onder tafel. Het is de bedoeling dat de lijsttrekkers straks, ik roep 2 hier bij me, onder tafel komen. En we doen het een beetje in een mix, daar win je me achterin. Een beetje Nederlands, een beetje Fries, alles waar iedereen zeg ik het meest prettig bij viel. En ik hoop dat iedereen dat ik goed kan verstaan. Of verstaan kan. Toch? Dat is andersom, toch? Ja, nee, want daar krijg ik wel eens commentaar op. En dan mag je dan een beetje op letten natuurlijk. Hè? Ja. Zodra die stelling deponeerd is hier onder tafel, jou ik een van de beide mensen hier onder de debattafel. Als eerste het wordt, de oren mij erop reageren. Dat doen we op een nette manier, maar wel lekker fel. Dat ga ik vragen. Hè? Dus reageer snel. Als het denkt van ho, hier ben ik er niet eens, griep in. Maar we maar net zien elkaar razen, dan griep ik wel op die het in. Dus zo zal het in gebeuren. Goed, de eerste 2, die zoekt dan toch maar eens even naar voren erop willen. En dan, leven we dat maar aan. Want je weet het totaal niet waar het wezen zullen natuurlijk. Berber van Zandbergen, GroenLinks, Nienke Koopmans. Ja, dat is die hem dan, hè? Beetje zin in? Absoluut. Mooi. Doe ik? Ja, zeker. Mooi, goed. Nou, ik zou zeggen, dat zei ik al, maar get er lekker in. Ik ga een stelling en dan wil ik eigenlijk wel even weten wat de zaal daarvan vindt. Dus ik jou hem de stelling vast, dat jou hem een beetje de tijd om na te denken van, wat vind ik daar dan van? Publiek, graag kaartjes bij de hand, want de stelling is als volgt. Vuurwerk moet worden verboden. Rood, oneens, groen, eens. Ik heb even naar de zaal zien, hè. Je hebt wel een beetje, maar ik zoek naar de zaal zien, dan weet je een beetje wat de gemiddelde opinie is. Ik show je wat reed, ik show je wat green. Het is een beetje van alles en nog wat. Ik ben heel benieuwd wat Jim daarvan vindt. Dus ik zou zeggen, Nienke, kom er maar eens in. Wij zijn absoluut net voor een vuurwerkverbod. We vinden vuurwerkverbod, of een vuurwerk, dat jij er gewoon bij. En dus jeugd die moet zelf de kans hebben om daarmee om te gaan. En ik zijn keuzes in te maken. Het is 1 keer in het jaar. Dus wij zeggen echt absoluut het probleem net. Wij willen geen vuurwerkverbod. Geen vuurwerkverbod. Moest er eens op reageren? Ja, nou, wij vinden vuurwerk op zich hartstikke mooi, maar dan wel centraal en 1 keer in het jaar. Maar het is echt net goed voor het milieu en het is echt soms gevaarlijk. Dus wat u betreft, in alle dorpen elk najaar een mooi feest, waar dan en zitten en vuurwerk centraal en juist dan extra mooi voor iedereen opzetten wordt. Dus doe zij vuurwerk op 1 plak, voor iedereen op 1 plak? Ja. Dat is toch niks hoor?
Als dwarpen het centraal organiseren wilden, dan vinden we dat helemaal prima. Hè? Dat is ook hartstikke mooi. Maar dat gaan wij als gemeente net regelen. En Josijn en ik van het is gevaarlijk. Maar ja, je hoeft je inwoners net zat op een bumper in. Dat kun je ze best zelf uitvinden. Er zijn heel soort dingen gevaarlijk. Meestal ga ik hun eigen verantwoordelijkheid erin. Maar als je vuurwerk verbiedt en je doet wel op één plak, dan verbied je toch eigenlijk ook net? Nee, net helemaal, maar wel dat je zelf op het allerroes van alles dwang kan. Ik denk dat een heel soort mensen dat zijstek, die zijn er zelf verantwoordelijk in bezig en er gebeurt net een heel soort. Maar elk jaar ben er toch nog wel echt vuurwerkslachtoffers en elk is te volle. En, in het verkeer val ik elke dag slachtoffers, dat verbieden we ik net. Dus in die station wij dat. Nee, maar ja, dat is toch wel iets orderwaarder en dat is iets noodzakelijker. En wij vinden het wel mooi om mooi en koor daarvan te genieten. Maar net dat je daar ook voor het milieu, om een heel soort in omslaan kunnen. Die kreeg trouwens ook zeggen van, nou, toen Berber zei van, nou ja, vuurwerk op één plak, dat liep het ook wel wat daar. Dus dat was het net helemaal, terwijl ze eerst zei, nee, we moeten het net verbieden. Iedereen maar het afsteken. Nee, komt haar dan in de meter of? Nee, ik kom haar net in de meter. Ik zei dat dwarpen dat zelf weten moeten, want dat gebeurt nou al een heel soort. Maar dwarpen of meesken? Meestal moet het gewoon helemaal zelf weten. Als ze het bij snel afsteken, wat ze het zelf afsteken, dat moeten ze gewoon zelf weten. Maar wij gaan dat gewoon net reguleren. Is er nog een reageren? Ja, wij zijn toch echt wel voor vuurwerkvrije zones. En dan het liefste wel centraal, zodat het echt mooi grut kan. En dat in de meerskip te jaren er echt van genieten kan. Maar wat zit het milieu daarmee op dan? Als je toch het centraal afsteken gaat, want dan komt er heel veel... Nee, ik denk dat het dan, als je noosje hoeveel er in de lucht vloeien wordt, is dat echt een heel prot. En als je één centraal vuurwerk hebben, is dat al volle minder. En hoe ga je dat handhaven? Wij net, de gemeente, ik denk dat die dan een specialist en een professional inhuurt. Ja, oké. En het punt wat mevrouw Koopman zei, van nou ja goed, dan hebben we op één plak heel volle vuurwerk, dan gaat er op één plak heel vol lof zien. Wat vinden we daarvan? Nou, als je nou zegt wat er al in de lucht vleunt, dat is zo volle. Ik denk dat dat een peulenskil is, die verhouding daarmee. Dus het is beter voor het milieu en ek zoenen. Jou is nog één keer de mogelijkheid om er even op te reageren. Nou, ik ben heel benieuwd hoe je dat dan uitlezen gaat. Dat zoender is als je het op één plak doet, dan dat mensen gewoon het zelf bepalen maken. Wij zijn gewoon voor de vrijheid dat mensen zelf weten maken. Wij zijn hun vuurwerk afsteken. Het bloot maar één keer in het jaar. Dus nee, wij kiezen voor de vrijheid dat mensen het zelf weten maken. Wij zullen dat doen. Oké, ik zal nog even hier achter, dat je nog mensen bent die zegt van, ik wil even op reageren, heel kwart, dan maai je dat in, dan roep je maar even, en dan komt Freddy even heel kwart. Ja, nee, daar moet ik gewoon even zitten, ik kom dan bij die. Dat is de taal, nee, ik geef maar even op die plak, dan kom ik gewoon bij die, dat ben even de regels, dit is de debattafel, maar als het wat steeds was, kom ik even bij die, steeds maar. Ja, nee, we hebben zeker van tradities en zeker vuurwerk met bouwen, maar we met een WOFA, om met grote dieren binnen, bijvoorbeeld in de Akkersoel of betekent een orenplak, de dieren waar je in Burgum, daar kun je gewoon iets staan en dan had dat daar even net te voorkanaal bij mij. Dus het restkanaal de Marlboro's. Oké, binnen nog mensen die op reageren, want deze is het. Wij zouden graag een onderscheid maken tussen siervuurwerk en kanaalvuurwerk. Zeker met illegale zware kanaalvuurwerk, waar heel veel ongelukken mee gebeuren. Dat onderscheid vinden wij belangrijk. En op één moment in het jaar moet dat gewoon kunnen. En dan knallen niet, zie je wel? Ja, klopt. Oké, knallen niet, zie je wel. Wat vind je daarvan? Nou, we hebben het organiseren dat het een verbod weer. En dan zie ik dat er heel veel steeds maar rotzooi het boetelaan hellen worden. Dus dat zit er ik achter uw idee. Hoe meer je het verbiedt, hoe slechter het wordt. En je kunt het wel zeggen van geen alleen nog maar siervuurwerk en geen knallen. Maar ik vraag je me echt al hoe je dat regelen wil. Dat is echt net realistisch. En ik vind het nog even interessant, omdat ik zit in de notitiesgebied, toen zei ze van knallen maar, maar wel op bepaalde plakken. Dan had ik toch het idee dat de FP jeder wil zijn van hey, vuurwerk er maar wel wat mee van. Klopt dat? Of had ik dat dan mis? Nee, het kabietje dat moet gewoon sowieso kennen. En ik heb op een plak, op een dwarp wol, dat een bepaald plak is, werd knald. En voor de rest dan knal je gewoon netjes bij jezelf willen. Oké, goed. Mooi. Nou, weet je een beetje hoe het zit? Ik wil je hem sowieso bedanken voor dit eerste debat. We gaan 4 minuten debatjes. Berber en Nienke, jou eens een applaus. Nou, dan wil ik even zien, altijd nog inmiddels wat vanuit de sociale media komt. Hè. Nogmaals, mensen kunnen reageren via het telefoonnummer wat onder in beeld zit. Dat is een 06-nummer. Dat kiest via WhatsAppen als dat worst. En dan vragen stellen aan de zaal hier. Dat komt hier dan binnen. Dus ik zal even checken wat er een vraag is en die is binnenkwam. Vraag 1.
Dat is een vraag. Ja, die vraag die gooi ik er dan toch maar even tussen. Want dat gaat net altijd dus over het onderwerp wat aan tafel besprutsen wordt. Maar soms is het echt wel een algemene vraag. Die wil ik dan even insmieten. Want die vind ik leuk dat als mensen thuis de moeite nemen om even te reageren. Om daar echt meteen even op in te spelen. Vraag 1, die is gericht aan PvdA en GroenLinks. Alles samen willen doen. Wat zijn dan de verschillen tussen jullie partijen? Nou, je zit hier al bijna schouder aan schouder. Dus ik kan er mooi even tussenin staan. De vraag dus die via sociale media binnenkomt. Ja, als jullie samen alles willen doen, wat zijn dan de verschillen tussen jullie partijen? Wat zijn de grootste verschillen? Nou, er zijn niet zo heel grote verschillen, want dat hebben we natuurlijk de afgelopen jaren gemerkt, waarin we heel vaak samen optrokken, samen standpunten ook formuleerden. En ik denk dat die verschillen zo klein zijn dat we prima in een periode van 4 jaar kunnen toegroeien naar misschien wel één gezamenlijke club, een gezamenlijk linksblok. Voel jij die warmte ook? Ja, absoluut. Wij richten ons liever op de overeenkomsten. En die zijn er heel veel. En wij zijn echt van mening dat wij met elkaar zoveel mogelijk goede dingen voor onze gemeenschap voor elkaar kunnen krijgen. En daarom doen we dit. En wij bouwen inderdaad graag samen de komende 4 jaar en trekken op tot waarschijnlijk of wellicht 1 partij. Maar dat gaan we zien. Want ja, we blijven nu wel GroenLinks PvdA. Mooi. Ja, maar dat zou wel zijn dat er heel weinig verschil binnen. Ja, goed. Nou, dat is het antwoord wat ik net had. Er binnen heel weinig verschil. Dus dit binnen net en die zelden al. Mooi. Nou, leuk. Mooi. Reageer ook vooral. En ook als er zaken zijn. Mooi. Nee, de warren. Daar wilt u. Dan mag u echt best op. Dan gaat. Nou, dan gaat u even staan. Dan zegt u van. Er wordt gevraagd naar een groot verschil tussen de twee in de partijen. Er wordt gevraagd naar een groot verschil tussen de partijen. In het partijprogramma van de PvdA staat dat ze nog steeds graag circulair en duurzaam willen bouwen in de Warren. En GroenLinks absoluut niet. Dat lijkt me een groot verschil. Met een stuk van een gemeente van 40 hectare. Dan ga ik ze daar nog even naar vragen. De warren wordt hier gezegd. Brengt verwarring. Nou, dat kan ik me voorstellen, maar dat is niet zo, want wij zijn daar duidelijk over. En soms mag er ook verschil zijn tussen 2 partijen die samenwerken, want dat is eigenlijk het enige grote verschil tussen ons. Wil jij daar nog iets over zeggen? Nee, ik denk dat dat heel duidelijk is. En het is ook al democratisch besloten dat dat dus van de baan is. Wat ons betreft houden we ons daaraan. Mooi, dan laten we daarbij, dankjewel, de reactie op uw punt. Goed, debat 2. En dat gaan we voeren tussen de volgende 2 lijsttrekkers. Ene kant Freddy de Haan, andere kant Mireille van der Meer. Kom maar naar voren. Oké. Ja, nou, je bent er klaar voor. En dan ga ik de stelling deponeren. En de stelling die gaat over energiearmoede. Mensen met een laag inkomen moeten geld van de gemeente krijgen voor maatregelen om het energieverbruik te verlagen. Dus met andere woorden, de gemeente moet ervoor zorgen dat iedereen hun energierekening kan betalen. Mireille. Ja, wij vinden sowieso dat iedereen moet kunnen meedoen in de samenleving. En energiearmoede moet voorkomen worden, dat zei ik ook al in de pits. Dus, maar de vraag was, moeten wij als gemeente dat gaan betalen? De stelling, sorry. Ja, om dat als gemeente te betalen, dat kan natuurlijk niet volledig. Maar we moeten wel zorgen voor ondersteuning, subsidies, vouchers, om te helpen bij het isoleren. Dat is het RMP correct met oorzien, want het is oorhier. De oorhier die had de subsidies voor, die stiepen tot, die stimuleert tot, die houdt al je mogelijkheden dat elke keer mij komen kan. En wij vinden het sterk als gemeente, maar we eens inwoners erop wijzen hoe ze erbij komen kunnen en hoe ze dan meedoen kunnen om toch de subsidies on te vregen en de optimaal gebruik van te maken. En als je dan toch naar de boeten valt, ga je naar de bijzondere bijstand en dan kun je altijd nog zien, kun je daar nog een beroep doen. Maar wij zijn er net zo van op foutjes en dingen, maar om te delen wat minder gaat. Dus je vindt gewoon dat hoeft de gemeente net al je te betalen, dat bepaalt het Riek? Het Riek die had het beleid al en dat is al zo. Ja, we krijgen van het Rijk al geld om dit te realiseren. En eigenlijk ben ik het met je eens dat wij niet alles cadeau hoeven te geven. Maar we moeten wel de mensen met een kleine portemonnee ondersteunen om
Om trots het bieden staan. En ja. bieden staan van, god, dat is de subsidieregeling, daar kun je het helden. Dan kan de advertentie in actief komen. Hè, dan stimuleren. klopt. Wie hadden ook gebiedsteams. Ja. Daar Maar staan we eigenlijk- samen goed in. Daar staan we hetzelfde in. Dus dat wordt het eigenlijk net. Dus aan de ene kant steeds je ja, het geld met biedriek wij komen, maar Jim zei, of zei u van wie willen steunen vanuit de gemeente, maar dat moet dan met name gebeuren, want hoe hast het door foutjes, waardebonden, hè, voor mensen die niet weten wat het is. Maar bijvoorbeeld een energiecoach of iets, of hoe shows dat? Ja, een energiecoach, maar dat hoeft niet altijd vanuit de gemeente betaald te worden. En dat had ik ermee toch? Een energieloket hier in Ja. Griep en in Griep. En dan Ja. ken je dat energieloket aan, dan kun je al die informatie krijgen. Ja. Dus in principe, dat Dat is betaal ik er, de gemeente. dat is er inderdaad allemaal al, maar ook in de dorpen dat er actief op isolatiecoaches zijn die helpen bij het adviseren. Maar vinden jullie eigenlijk dat het nu niet voldoende gebeurt, of wil je dat nog meer uitbreiden in de toekomst? Nou, wij willen sneller, slimmer en socialer isoleren. En, want energie wat je niet verbruikt, dat hoef je ook niet op te wekken. Dus dat is al een winst. Ja, de energiebox is er een mooi voorbeeld Maar- van. Hè? De Even energiebox die je ophelt, je kon, er zitten al je slimme dingen in. Dat Ja. ziet Om er- het Zo te de verminderen. radiator, Maar heel concreet ja. op de vraag, de gemeente moet ervoor zorgen dat iedereen hun energierekening kan betalen. Is dan jullie antwoord, Nou, nee, die moeten we niet voor zorgen. en je antwoord is, Als de mensen echt in de geld staan, daar hou je bijzondere bijstand van. En dan hoor je net, dat je net om het van je uitkeren, maar dat besteedt als je grote invallen aan, dan kun je een beroep doen op een bijzondere bijstand en dan kun je misschien als je toch nog wat stiepen van de gemeente krijgen. Maar dat is net een regeling voor elke nien om de isolatie en alles te betalen. Maar wie had de regelingen voor? En gelukkig, want oorzaak zo'n problemen moeten boordvallen en dat willen we echt net als FNP. En daar ben we sociaal genoeg in, maar eerst bij het oerhiet, eerst de stap maar in die erin Oké, moeten. En dankjewel. daar heb ik al later voor. Hè. we zullen even naar de zaal zien, dat de meeste mensen die daarop reageren willen. Ik zul je een mevrouw die zei van, ik stek de hond op. En dan kom ik even bio en dan mag je even een vraag stellen aan deze twee lijsttrekkers. Ik wil reageren op meneer De Haas zijn opmerking dat je daar wel bijzondere bijstand vrij kennen. Nou, ik ga hier in sociaal werk zitten en ik ga er nooit in voor me krijgen dat hij bijzondere bijstand krijgt voor gas of elektrisch. Dus dat lijkt het me een beetje een fabeltje. Dus je zei dat dat net kind. Van mij klopt dat net. Oké, dan leven we even ja, wat de Haan daar op de steeds had. Die zei van, ja, daar keer dat voor onvrede. Er wordt even op reageerd. Dan, Dat kun je onvregen. Ik had van de weekend nog nice gezocht en die regeling is er. Oké, nou ja. Mevrouw zei dat net, binnen oren mensen, die reageren wel in de zaal. Op de stelling dan met name. Ik ga nog even derde naar het midden van de zaal. En dan gaan we terug naar de tafel en gaan we naar het volgende debat. Mevrouw. Ja, er zijn subsidies om je huis te isoleren. Dat is hartstikke mooi. Maar bij die subsidies moet je bedrijven je huis laten isoleren. Ben jij een handige jongen, dan mag je dat niet zelf isoleren, krijg je geen cent subsidie. Zouden jullie daarvoor willen lobbyen in Den Haag om te zorgen dat dat wel gebeurt? Want er zijn gewoon mensen die niet zoveel geld hebben. Het is veel goedkoper als ze het zelf doen, maar dat kan dus niet. Dan krijgen ze geen cent. Dus u vraagt eigenlijk aan de FNP om te gaan lobbyen in Den Haag om dat voor elkaar te krijgen. U vraagt het aan de FNP. Misschien, nee, maar ik vind het een heel goede vraag. En misschien is dit ook wel een mooi onderwerp van debat in uw Rieën. Dat wij als Rieën erover debatteren van wat kunnen we hier aan doen? Hoe kunnen we zwaar dat wel de subsidie goed omvregen wordt, dat die op een goede plek komt? En hoe kunnen we zwaar dat signaal trouwens wethouder of trouwens college mijn naam wordt naar Den Haag bijvoorbeeld en om het daar. Oké, goed. Nog één reactie? Oh ja. Ja. We denken een beetje ouderwets, vind ik dan soms bij de FNP. Hè? Want ik denk van ja, de gemeente moet pinnen en betalen en er zijn regelingen. Maar toevallig heeft de ChristenUnie een motie ingediend de afgelopen raadsvergadering. En zei van goh, we willen even de ruimte geven aan allerlei initiatieven die er zijn. Vanuit de kerk in dit geval, om die gezinnen te ondersteunen om energie-neutraler te gaan wonen. En dus het hoeft niet altijd bij de gemeente vandaan te komen. En daar neemt de ChristenUnie juist initiatief toe. Stukje steunbetuiging. Hartstikke mooi. Dankjewel. Nee, we sluiten dit debat af, want hoe zitten we met het hier? Ja, nee, dat weet ik, want we kunnen over sommige onderwerpen nog heel lang erop praten, maar op een gegeven moment maar wat afsluiten. Dus dankjewel, terug naar je plak en je krijgt straks nog de mogelijkheid om op een orenstelling te reageren. Ja, meester, wie moet ze nou dan ook even, want dan gaat de discussie misschien wat verder of komen de vragen. Dat is natuurlijk altijd even interessant, wol, maar wie zit ik met het hier? Daar heb ik wel mee te krijgen. Dus goed.
Een oorleuk iets, dat willen we even introduceren nou. Ik wil nog even noemen, het telefoonnummer wat onder in beeld zit, daar kun je me op reageren als je me een vraag stellen wil vanuit huis. Ik zal straks ook even zien, altijd nog berichten binnen. Maar wat ik heel leuke filmpjes. En ik weet niet of iedereen, ja nee, ik zei wel had iedereen dat hier in de zaal kregen had, maar deze brief, die is kwartlien, per week een lien, naar de jonge stemmers, de eerste stemmers die mij stemmen voor de gemeenteraadsverkiezing of voor de Tweede Kamerverkiezing. Nou, ik zie een paar jonge mensen die knikken, je voorzitter, hier en daar. Voor de rest denk ik, als ik het zou inschat op leeftijd, dat je hem net bij de jonge stemmers jaren, maar wel goede stemmers. Ja? Ik wil er niks van zeggen, ik had geen waarde worden. Laat dat even duidelijk wezen. Nee. Deze brief, die is makkelijk, dat is een hele mooie brief. Daar zie je een verhaal in van Rianne. Rianne Couper is 18 hier en die mij stemmen. En die had betrokkenheid in de gemeente Tiensjerksterdiel en ik in de gemeente Achtkarspel, want haar ouders zijn scheiden en ze is dus soms in Burgum en soms in Boetenpost. En deze Rianne, die had ik filmpjes maken en ze zit in de zaal. Rianne, geef maar even staan, dan kan iedereen die even zien. Applaus voor Rianne. Die had een project met jongeren, heel erg leuk, want we willen heel graag bij deze jongeren betrekken, zodat we ook een aantal stellingen hadden die echt vanuit de jongeren komen en voorlezen aan de lijsttrekkers. Dus, en daar mag je hem straks al iedereen op reageren. Op het grote scherm wordt een filmpje getoond en ik wil heel graag aandacht voor het eerste filmpje en dat gaat over activiteiten in de natuur. Wat me echt heel tof lijkt in de gemeente Tiensjerksterdiel in de natuur, is dat er meer activiteiten worden georganiseerd. En ik denk dat het echt een goed idee is om dat ook vaak te doen. Nou, ik ben Daan Scholten en ik hou heel erg van de natuur. Ik vis heel graag, dus vandaar dat ik graag zou willen dat de natuur als prioriteit wordt gesteld. Dan vind ik echt dat dit gebied in deze gemeente heel veel mooie bossen heeft. En ik denk dat we daar ook zeker meer gebruik van zouden mogen maken. Ja, mooie bossen, zegt deze jongeman. En de bossen waar hij het over heeft, dat is dus bij Stania staat het er in Worden. En daar gaat het verhaal over. Het stukje is uit het filmpje gehaald, volgens mij, Rianne. Maar dat was het gebied waar het over ging. Hè? Ja, mooie filmpjes dus van de jeugd. En de vraag die hierbij hoort, en de vraag die ik ook aan de lijsttrekkers wil voorleggen op dit onderwerp activiteiten in de natuur. Deze jongeren die hebben behoefte aan meer activiteiten in de natuur. Zoals bijvoorbeeld de activiteiten in Vijversburg en de mooie bossen in de omgeving van Stania-staten. Wat gaat jullie partij doen om dit te bewerkstelligen? Dus activiteiten in de natuur voor jongeren. Kan jullie partij daar een aandeel in hebben? Nou goed, ik zie al 2 handen de lucht in gaan. Dineke Wagenaar. Dan geef je net voor ontwaan, let de jeugd het zelf met de waan. Bam. Ja, Jim. Ja, wij zullen dat toch correct niet zo zien. Wij hebben echt als een van die prioriteiten in ons verkiezingsprogramma dat wij graag willen dat het wandel- en fietsnetwerk verbeterd wordt. Zodat er echt meer in de natuur recreëerd wordt in en mountainbikeroutes. Nou ja, dat is echt, wij hebben een uniek landschap. Wij kunnen daar volle meer van zien en bewegen in de natuur. Ja, dat is... En dan met name die mountainbikepaden, dat zult natuurlijk de jeugd aanspreken. Maar ja, Jim zei dus, ja, wie liet ze dat zelf maar doen? Ja, ik jou die nog even de route, want ik zou die toch een beetje zou twijfeltje van wat hak nou eigenlijk zijn? Wat haast nou eigenlijk zijn? Ik denk, er komen al even verhalen, heel oren, wie mag dus inzetten voor dit en voor dat. Maar het zijn 2 actieve, leuke jonge meisjes. En die hadden nog activiteiten in de natuur. En ik denk dat ze als gemeente de faciliteiten nog bieden mast. Maar die Tiensjerksterdiel leidt er prachtig bij. Hè? Daar in mountainbikepaden, visvoorzieningen, neem het maar op. Maar dan vervolgens gewoon een jeugd om dat zelf uit te vinden. Want hoe meer dat wie vanuit de gemeente of squale pamperen en wie betekent het al je voor hun, hoe minder initiatief vanuit de jeugd zelf komt. Oké, dus dat is even een kleine nuance op wat jij zei. Orenpartijen die op reageren willen. Ja, hier, nou, ik geef gewoon even Rietje Bedel. Ik ben het voor een groot deel met Dineke eens, want er zijn veel mogelijkheden voor jongeren om van natuur te genieten. Natuurlijk zelf, maar er zijn ook natuurorganisaties als IVN, Friese Keer en Stadbosbeheer, die jongerenclubs hebben waar je actief in de natuur kunt zijn en ook af en toe in de natuur kunt werken. En dat is natuurlijk geeft de mooiste verbinding met de natuur. Dus... En ik hoor natuurlijk nu vooral wat er allemaal al is en wat er is, maar de jeugd vraagt vooral van wat gaan jullie doen om dat nog meer te bewerkstelligen? Doe hier eens de hoornik omheen. Nou, om te bewerkstelligen, om te bewaken en te bewaren. We zien de CDA hier door de Waren. We hadden het Sterrenkiekmuseum daar. Al die mooie natuur zo voor, al je huizen daar al bouwen. Activiteiten in de natuur, dat is de vraag. Nee, dat is de vraag. Dus de Waren, daar komen prachtig mooie activiteiten. We hebben in het coalitieakkoord vorig jaar of 12 jaar hebben we in Alpraat. Ik van de jongeren struimpelakken van in de natuur, dat ze in de natuur boatie kennen. En dat kind daar. is ook prachtig in. Biodiversiteit zien we helemaal achter en helemaal vaak.
En de natuur en de mensen kennen het zon kwamen en dan kwamen. Oké, goed. Dus ik hou vooral je activiteiten op dat gebied. Ja, wij zijn natuurlijk van iedereen vrij en maar laat niemand vallen. En soms moet je wel even een initiatief nemen, maar doe eens even met ons mee. Hè? Want anders ervaar je het misschien niet. Hè? Ik heb het van huis uit meegekregen. Dus soms moet je mensen, kinderen of jeugd wel even uitnodigen. Maar we hebben een heleboel mooie plekken. Maar vissen, ik woon in het Boetefield. Zo goed zijn de faciliteiten niet om daarbij te komen. Hè? Dus soms is het wel even... En daar zouden jullie wel iets aan willen doen. Maar ook andere activiteiten, vissen, niet iedereen, die jongens vindt vissen leuk. Nou, ik vind het zo mooi dat de heer Van Haan zegt van, we moeten bewaren en bewaken. Hè? Nou, volgens mij moeten we juist veel meer gaan beleven en delen. Hè? En het Friese Keer wil dat ook. Maar daar moet je wel soms even iets voor organiseren. En ik vind het onderwijs daar bijvoorbeeld een hele goede plek voor. Oké, maar en ik hoor visplekken, dat je daar iets aan wil doen. Want we ben vooral ook even op zoek naar wat willen jullie echt concreet gaan doen. Hier is de Honek omheen. Ja, nou, het CDA wil heel actief aan de slag met het bloeizone en het Tjeksterdeel. Wij zijn van mening dus dat het Tjeksterdeel een prachtige gemeente is waar het echt bloeien en groeien kan. Net alleen qua soens, maar ook qua natuur. En wij zijn van mening dus dat de generaties verbonden worden moeten. En we sturen ik graag uit naar de initiatieven die er al zijn in sommige dorpen. Dus dat jongeren van de basisscholen, jongeren van de scholen, ik met de ouderen een moestuin bewerken, dat ze een voedselbos. Oké, ja, nee, dat is mooi. De vraag is vooral, komt mijn activiteiten, Vijversburg, mooie bossen in de omgeving staan in activiteiten. Hè? Dus dat is ik zie het dan meer als sporten of bewegen of, mountainbike. Dat ben ik aan mij wel eens, want ik denk, ik krijg gewoon een activiteit. Wat we heel belangrijk vinden is dat de boer-burgerbeweging plak vindt en dat de jongeren weten, bijvoorbeeld, wat er in de moestuin groeit. Als het haast over activiteiten, dan kun je denken over recreatie, maar je kan ook denken over praktische participatie van de jongeren in uw gemeente. En daar hebben wij een heel mooi plan voor en we zien je daar brede steun voor in de rietsperiode de komende 4 jaar. Oké, dankjewel. Wil je hem nog reageren? Ja. De taak van de gemeente is om de gemeente de netjes in het lezen laten. We hebben hele mooie gebieden, we hebben water, we hebben bosk. En volgens mij zijn er geen enkele beperkingen om daar activiteiten uit te voeren. Ik neem bijvoorbeeld de Renesteenrace in de Nijssimmer in Aartsjerk. Dat wordt georganiseerd door inwoners zelf. En wat de taak van de gemeente is om zo makkelijk mogelijk vergunningen te verlenen en te faciliteren. Maar de gemeente hoeft dat net te organiseren. Oké, wil je nog reageren? Ja, nou daar sluit ik me eigenlijk wel bij aan. Hè. Het is niet de taak van ons om die activiteiten te organiseren. En er zijn genoeg burgerinitiatieven vanuit de dorpen zelf en dat stimuleren wij ook van harte. Oké, goed. Dankjewel. Dan kijk ik even naar de jongeren in de zaal. Rianne, ik kijk even naar jou. Een beetje tevreden met de antwoorden ook? Ja? Jirek, ken een beetje in vinden? Ja? Oké, goed. Nou, dankjewel voor dit filmpje. Mooi, we krijgen straks nog 12 filmpjes voor orenonderwerpen en dan zullen we daar ook op reageren. Meestal thuis nog steeds 06 1500 zo'n 8 en 6. Dus straks even checken of er nog nice der oer is. Goed, de volgende 2 mensen aan tafel die ik graag naar voren op willen is Dieneke Wagenaar en Erwin Duursma. Welkom, hartstikke mooi. Ik ga een stelling voor je, daar mag je op reageren. Nou ja, de spelregels binnen, gewoon lekker reageren op elkaar, hekje op elkaar in als dat nodig is. De stelling wil ik even voorlezen onder de zaal, want het is even leuk om de kaartjes nog even te broeken. Dus pak je hem kaartjes er even bij, meesken. En dan is de stelling als volgt. De stelling gaat over milieu. Het restafval moet vaker worden ingezameld. Dus het restafval moet vaker worden ingezameld. Eens of oneens? Nou, groen is eens, rood is oneens. Dus even Sjen. Een mooie verdeling in de zaal. Goed, hier aan tafel. Ik zou zeggen, kom er maar eens even in, Erwin. Nou, ik vind eigenlijk van niet. Want het geeft gewoon een enorme bewustwording dat je heel veel afval eigenlijk hebt. Hè? En ik moet eerlijk zeggen, ik kom er ook nog niet altijd mee uit. En dat ik dan toch even naar de stort moet. Want ik doe echt wel mijn best om het in de bak te krijgen. Hè. Met 2 jonge kinderen is dat gewoon best wel lastig. Maar het heeft bij mij wel opgeleverd dat je toch wat bewust gaat kijken. Maar wat gooi ik allemaal weg? Wat haal ik allemaal binnen? Zijn die verpakkingen allemaal nodig of kan ik het ook anders regelen? Dus ik vind wel dat het is soms ongemakkelijk. Want ik moet wel een ritje maken. Maar dat ritje denk ik er dan wel even over na. Dus dat heb ik er dan graag voor over. Dus het maakt je eigenlijk bewuster zoals het nu is. Je gaat er bewuster mee om. Ja. Dieneke. Ja, ik denk dat voor die bewustwording, dat is een heel goed punt. Alleen de bewustwording is één ding, maar dat er ook onvoldaan
werken, dat is een tweede. En daar ben nu zulke doelstellingen op lijn. En met name was toen dus de aanval, wie mij in die zegt, geen plastic scheiden, dat is dus de bottleneck. Zolang we dat net dwaan wij aan de vakkant, dan komt die Grieze kliek ook gewoon groot voor plastic. En dat probleem lijkt met name bij hoe je het inkeepje. Nou, ik weet net, misschien ken je ook wat naar duurdere supermarkten of naar de ambachtelijke slachter of bakker met eigen kworken. Maar ik ga ook wel naar de Aldi of de Lidl of neem het maar op. En daar zit al een soort in plastic verpakt. Ik denk vaak dat die grote supermarktketens ook eens een omslagmaatje. Zit wie daar als inwoners gewoon nog vast. En zit die Grieze kliek ook gewoon echt na 2 weekend zit die groot vol. En mag die gewoon leeg worden. En dus just nou, we kregen vanuit het dorp Jistrum bijvoorbeeld een bericht. Dan komt die kliko-auto nog, die riet maar on en aan. Die mensen zeggen, is dat dan beter voor het milieu? Dus ja. Ja, kun je dus op reageren? Ik vind die aardig stel. Wat hier zijn met ik vind het altijd wel leuk om mensen een beetje uit kunnen laten praten. Nee, hè? maar het gaat een beetje om het inhoudelijke debat. Hè? Dus ik snap, jij wil graag scherpte, maar ik vind het altijd wel goed dat je een goed gesprek met elkaar hebt om bij de inhoud te komen. Ja, ik zie mezelf niet met een mandje en een rieten mandje bij de supermarkt lopen. Dus het is gewoon een probleem. En dus dat lossen we ook helemaal niet met elkaar op. En dat wil jij misschien niet, want je zegt van ja, ga lekker tegen elkaar in, hè, want we hebben een debat. Maar het verhaal, deze opgave is natuurlijk veel groter dan kunnen we zonder plastic inkopen. Dus dat lossen we ook even niet met z'n tweeën op. En dan is het soms even kiezen. Ik vind het fijn dat ik wel even die bewustwording heb van jeetje, er moet wat gebeuren. Ja. En ik kan er zelf misschien net wat aan doen. Maar dat is soms niet voldoende, anders zou ik niet naar de Veldstad moeten rijden. Dus we zijn er nog niet, maar dus eigenlijk zijn we het eigenlijk wel met elkaar eens. Ja, maar dit illustreert nog heel soort mensen gaan 2 container besteld. Heel soort mensen vliegen extra naar die vuilstort. Dan denk ik, dit wie net onze doelstelling. Dus doelstelling wie minder vuilnis in totaliteit. En dat doel wordt dus helemaal net bereikt. Ja, maar daar wil ik dan wel graag wat over zeggen. Want volgens mij hebben we afgesproken in de raad dat we dit zo gingen doen. En dat we dat gingen evalueren. En dat we dan gingen kijken, zijn er dan effecten? Krijgen we ook minder afval binnen, hè? Want dat vind ik dan even een belangrijke graadmeter. Kliko's plus wat zit er in de Veldstadplaats. En dan heeft het ergens een effect. En die evaluatie moet nog komen. Dus ik vind het altijd belangrijk. Jij zegt altijd van, jij zei net, je moet het over doelen hebben. Nou, we hebben hier een bepaald doel mee, is gewoon minder vuilnis. En zometeen kunnen we kijken, heeft het een effect gehad? Dus laten we het nou niet afschieten voordat het zover is. En zeg je daarmee eigenlijk dat Dieneke te snel een conclusie trekt? Nou, meten is wel een beetje weten. Hè? Dus we weten wat er op wordt gehaald, want dat is allemaal geregistreerd in het systeem. We weten wat er weg wordt gebracht. We hebben een aparte container daar voor huisvuil, zodat we het kunnen registreren. Nou ja, en zometeen komt er dus onderaan de streep komt er daar een getal uit. En dan weten we gewoon, nou, heeft het geholpen of niet? De eerste metingen binnen al. Ik jerk wat geroezemoes van achter. En daar is wel enig effect. Maar dan ben ik heel soort naar dingen mijn naam. Er zijn mensen die waaien een beetje op de grens van Smellingen aan. Die brengen daar het plastic in. Ik heb van mensen die gaan naar het werk en die nemen de zakken vuilnis maar je smiet het in de bedrijfscontainer. Dus ja, je kent wel inwoners zulke hege doelstellingen, milieudoelstellingen oplezen. En dan op papier krijgt wel nog behelst het. Maar in de praktijk betekent het gewoon minder het zinsverlening. En meestal gewoon bepaalde doelstellingen die totaal niet realistisch binnen door de straat drukken. Nou, ik denk dat er een heleboel gezinnen zijn die er prima mee uit kunnen. Hè? Dus laten we nou even vanuit gaan dat er een aantal gezinnen zijn. En dat moeten we dan wel even meten. Maar dat is wel interessant, hè? Want nu gaan we dit evalueren. Maar we hebben die aspecten die mevrouw Wagenaar noemt niet meegenomen in de evaluatie. We hadden best kunnen bedenken. Dus de uitvraag, wat doe je dan met het restvuilnis? Zou een hele goede toevoeging zijn in de evaluatie. En volgens het verhaal van Dieneke gaat het buiten de grenzen van de gemeente naar bijvoorbeeld maar dat kan je gewoon uitvragen meten. Ja, precies. Ik ga even naar de tafel hierachter. Want hier wordt gezegd van, ik wil even reageren. Reactie op deze tafel. Ja, ik wil eigenlijk tijdens de pitch van de mevrouw Wagenaar reageren. Want wat daar namelijk geschetst wordt, dat klopt net. En ze had het over het plastic wat net skieren wordt. En dat is gewoon net juist. En waar het om gaat is dat het afval wat wij net skieren kennen, dat net verbaand wordt. En het plastic, wij hebben in Friesland, op de milieu, hebben we de allerbeste plastic sorteerder van heel Nederland. Dus het is gewoon, het klopt net wat de VVD hier zei. Dat is op inhoud van wat wij zijn we, inderdaad. En dan de stelling, wat hier zijn we, het restafval moet vaker worden ingezameld? Nee, absoluut niet. We zijn Oerstra zet naar 3 keer in de week. En voor sommigen is dat een probleem. En daar hebben we een oplossing voor. Eén keer per 3 weken. 3 keer in de week. 1 keer per 3 weken, sorry. En dat vinden wij, dat is voor sommige mensen, als ik even van mezelf praat, wij hebben een gezin met jonge bijen. Het is best een uitdaging, maar wij schuren en de resultaten menen dat het 16% afname is. En daar geven we naar toe. Het is behelpt, maar het lukt wel. Het is behelpen, maar wie maakt die kant op? Mooi. Goed,
Even een reactie vanaf de achterlinie. Nou ja, en dan mag je nog even op reageren. Precies, hij betwist dat het plastic net skieren wordt, maar het plastic wordt thuis net skieren. Dus je gaat naar de omrin, daar wordt inderdaad het plastic eruit halen. Alleen, als je het nou thuis kijken kost het apart onleveren, dan kon die Grieze kliko, dan bloedt het een heel iets beetje, dan kon er wel een keer in de 3 weken komen. Maar nou met al die plastic daarin. Ja. Dus... Ja, kijk, dan zoek ik toch graag waarom een oplossing van hoe dat dan wel maakt. Nee, Waar let ik dat plastic dan? Die oplossing, en dat is het vervelende. Ja, inderdaad. Ja, ik ga afronden. Nee, want kijk, we gaan naar het plastic daar en ik afronden. Want we komen net uit. Het is interessant om even de stellingen en de tegenstellingen even te jaren. Van de achterlinie, om het maar even zo te noemen. Ik sluit het af, want kom aan in de knie met de tier. Ja, hey, dankjewel. En tot de volgende stelling. Ja, en dan is het net altijd eenvoudig. En dat is natuurlijk bij zo'n debat altijd. Van de week jij er de steeds mensen, wie zo'n meer tijd hebben we kunnen een hele Janne praten over één onderwerp. En dat is natuurlijk echt zo. En ja, die roemte, die hebben we helaas net. Dus wie mag ik weer verder? Want we willen echt graag de orenlijsttrekkers even on het wut jaren. En ik roep de volgende 2 er even bij om hun echt een kost te gaan om zich jaren te litten. En dat ben Jan-Willem Sietsma van het CDA en Freddy de Haan, nog een keer, van FNP. Ik hier toch tel dat dat de heer Van Hoefje rest en zo, maar... Als je de agenda hebt? Nee, dat doe ik eerst wel tel, doe hartstikke luisteren wat eruit is. Ik denk, nou, de bloed 2 uur, maar... Nee, maar dat is een mix. Maar goed, debat nummer 4, dat gaat over de volgende stelling. De stelling is een iepen punt en ik ben heel nieuwsgierig wat je en hoe je hem daarop reageren. De stelling is als volgt. Als je hem straks onder macht binnen, zat ze dan al wel eens even zeggen, dan moet er op een gegeven moment ook wel eens even bezuinigen worden. Als we moeten bezuinigen, dan doen we dat op puntje, puntje, puntje. Wij als eerste even wat zeggen. We hebben dan op bezuiniging gaan, is heel simpel. Wij gaan als eerste naar Drikta om te zien of er net meer geld bij komen kan. Zodat de bezuinigingen net nodig is. Want wie krijgt eerst nee, maar serieus. De vraag misschien is, wordt antwoord dat er net aan gaat. Als bezuiniging was bezuinigen op degene was het op dat moment haast. Dus er moet ergens een keuze maken worden om daar op te bekribbelen. Wat zal het dan wijzen? Ja, nou ja, dan nog een keer aan. We gaan eerst zien van wat kunnen we erbij krijgen. Krijgen we er niks bij, dan moeten we toch zien van waar we op alles een heel beetje bezuinigen. Of maar we toch zien binnen toch weer onderdelen dat iets meer bezuinigen worden kunnen. Maar we gaan net eerst van de bezuiniging uit, eerst van onze eigen kracht uit van wat kunnen we wel maar je deel wat we hebben. En wat er eventueel bij krijgen, kinderen uit Den Haag is was daar niet moeten we toch ja, kun je er eens op reageren? Want ja, wij zullen niet helemaal willen bezuinigen. En waarom? Ja, dat is een hele goede vraag. Want wij, als er een is dan in de basis dan tekent van wij willen de voorzieningen voor onze burgers op orde houden. Dus wij willen helemaal niet bezuinigen. We hebben hele pijnlijke bezuinigingen en dwam hadden de ouder en 4 jaar hier. Om ik de financiën weer op orde te krijgen. Dat had deels ik wil te krijgen, maar wat de heer Daan zei, dat we eigenlijk te min geld krijgen van het Rijk. Maar dat betekent net dus dat ik dingen ben die het beter kennen. En ik in uw gemeente ken dat ding beter. Ik vanuit het CDA hebben we vaak onkaart dus dat er op een lean manier werken worden kan. En dat betekent net dus dat er... Dat vind ik mooi, hè? Maar het is hetzelfde antwoord een beetje als wat ik ga. Nee, dus wat dat betreft in Den Haag, en dat is je eigen partij, want die had daar de wortels net aan, wij net, daar komen de bezuinigingen bij. Je gaat naar boeien, je brengt het boeien door staat en wie krijgt geld er net bij. En op zo'n grote game hebben we dan wel, misschien wel wat op bezuinigingen kennen, is misschien wel op gemeenschappelijke regelingen. Ik ga even goed night of, want wie ben daar hoe in, maar de gemeenschappelijke regelingen, daar gaat heel grote geld, daar gaat een heel grote geld in. Even naar de heer Haan, die weet precies hoe het zit. Ja. Oké, de Haan, maar de Haan... regelingen die heel slurpend binnen. De Haan, José, bezuinigen, dat zal op gemeenschappelijke regeling wijzen. Dat is een concreet voorbeeld, zeg maar. Jo? Nou, met gemeenschappelijke regelingen, er zijn heel soort raadsleden die af en toe gemeenschappelijke regelingen hebben, die daar een soort van uitslag van krijgen. En dat kost vaak te volle geld. Maar dat is net weer. Hè. De gemeenschappelijke regelingen die hebben we heel goed nodig om dingen te doen die wij als gemeente alleen net kennen. En dat je het houdt over bezuinigingen,
Ja, het is een hele lastige stelling, want wij willen hebben Nee, het is een lastige stelling. Daarom is het een stelling die ik hier graag naar voren brengen wil. En daarom zoek ik heel graag willen. Als je dan iets maar te noemen, we hebben concreet op kinderbestuurlijke, wat zou dan datgene wijzen? Nou, dat is de zaal vregen. Wij worden zalen bestuurlijk. Nee, Wat voor voorwaarden hebben wij die we net meer nodig hebben? Ik vraag je eerst aan jou, als CDA, zeg ze maar, wij maar wel bestuurlijk, dan zoeken we dat daar wel op de wandelen. Dat is de vraag. Ja, Jommy, maar ja, ik zoek het toch heel graag wel. Ja, wij willen net bestuurlijk. Nee, nou, ja, Jommy, oké, nou, ja, ik ga even naar de, ja. Nou, want dat hebben we namelijk al gedaan. Ik vind dat je eerst dan de eigen broek er mee aan moet halen. Hè, als gemeente zijnde. Dus dat betekent wat langer rijden met de auto's, hebben we gedaan. Niet vervangen. Onderhoud misschien even uitstellen, wat weer een paar ton kost. Kijken hoe je nog even gebouwen, bezittingen die je hebt, toch zo snel mogelijk kan verkopen, zodat de burger er geen last van heeft. Dus allemaal dingen die je kan doen, zodat de burger er niks van werkt. Maar wel eerst even zelf aan zet zijn. En daar zijn wij van. Oké, D66 zegt quick wins en kijken waar het te halen is. Binnen de andere partijen die op reageren, wel even, dan kind dat. Ja, wat zei je? Oké, nou dan herinner ik je even het aan, want dat vind ik wel even aardig, omdat iedereen even stemt Jerklid. Nou, er is de Aron hier een ontzettend volhield naar inhuurgang. En wat u betreft kun je daar wel wat op bezuinigen worden. Oké, goed. Was er nog iets op aanvullen? Oké, nog een aanvulling? Ja, ik ondersteun heel nauw wat de heer Duursma zei. Ja, een soort gaat natuurlijk ook in het sociaal domein om een soort yield van u, zijn begrutting. Maar daarnaast ik een deel natuurlijk in uw eigen ambtelijke organisatie, et cetera. Maar ook de RIE, we hadden al bijvoorbeeld lezen we €300.000 beschikbaar gesteld voor zware renovatie van de publiekszaal. We hebben dan als gemeente dubbel vergadering kennen, omdat het iets is wat we zelf graag doen willen. En voor die €300.000 is er wel een ding doen kent. Dus daar kunnen RIE het kritisch naar Schimla. En dat soort keuzes zullen jou in de toekomst oorsmeid zullen. Ja, wis. Mooi. Goed, de stelling, jazeker, ik kom die kant nog even op en dan ga ik even naar de reacties van het thuisfront en dan gaan we naar een volgend filmpje. Doe maar. Dankjewel. Ja, we zitten een beetje in een uithak. We proberen het in aandacht te lukken, maar dat lukt niet altijd. Ja, nee. Ja, maar er bent bijvoorbeeld de Aron-periode een heel soort dingen gebeurd dat hier gewoon echt net hoeven. Er is bijvoorbeeld voor €80.000 in een soort idioot kunstwerk, een blauwe hoen is er onskaft, terwijl het echt al heel slecht maar de financiën gesteld weer. Dat soort dingen, dan zeggen wij dat hier gewoon echt net maten. En wat mevrouw Wagenaar zei, wat hier het best beknibbelen kunnen op uw eigen, wij hebben bijvoorbeeld zien de Nijerietseel stemt, we hebben al je handen oren dingen stemt. Ik bij de Aron begrutting waar er een uitzetting van 6 ton voor weer nog veel meer ambtenaren bij het CDA ik me instemd had. Dus ik snap dat je zegt, wij willen net beknibbelen aan de andere kant. We willen de lessen behapbaar houden voor uw inwoners. En dan moet je gewoon volgens een keer keuzes maken. Oké, dankjewel. Wil je ook nog iets te zeggen? Nee, dat hoeft net. Ik meen dat je de vinger op stut. Maar Oké, nee, dan kom ik bij. Ja, want ik zou dan inzetten op preventie, preventieve zorg, bijvoorbeeld bij jongeren en ouderen, om te voorkomen dat zij in de zorg terechtkomen. Dus preventieve zorg om te voorkomen dat je in financiële problemen komt. Dat is meer waar jullie dan op inzetten. Nou, niet dat je in de financiële problemen komt, maar zorg, dus preventief aan de voorkant, zodat je niet in het systeem terechtkomt, wat dan weer geld kost. Oké, goed. Dankjewel. Goed. Ja, ik maak deze stelling echt aan meestal, want ja, dat mij. Dan kom ik even bij jou. Dan mij er even wat zeggen, want de zaal had natuurlijk echt een stem. Ik vind eigenlijk dat ze nou al bepalen, als het financieel krap wordt, waar ze op bestuurlijke willen. Want we hadden in het verleden meemaken, de ouderen van jou hier, dat men gaat bezuinigen, en we zijn hier nou in Hudegriep, op de bibliotheek in Hudegriep. Er staat voor jullie in het programma van FNP van de bibliotheek is een basisverschijning of een basisbetingst. Het CDA hier in het verkiezingsprogramma doelstaan van de verschijningen in de dorpen met handhaaf blijven. Wat toch eens in de tussentijd, als de knieper op een schinnen komen, ze bezuinigen, safelen dat de bibliotheekvestiging in Hudegriep ophouden is. Ik ga naar het en vreeg om daar even op te reageren. Nou, maar dat is echt duidelijk, Jan, als er zijn een krapdeuren, wat ze doen. Er zijn partijen die zeggen... Ik ga even naar het om daar even anders op te tellen. De belasting, die mag net verheugen worden. Dus dat is heel makkelijk voor de kiezer. We verhegen de OZB verhegen we net. Maar als het krap komt, waar moet het dan bij komen? En waar is daar concreet in?
En net achteraf zeggen ze van, ja, we zien het zo moeilijk en dat doen we samen. Ik ga nou naar zitten. Maar ik wil Dankjewel. er Ja, wel nee, even maar op dat is zeker reageren. reageren. Reageer maar één op. Want wat José zei, dat klopt net. Nee, want er is net bezuinigen op. Er is heel duidelijk een keuze maken om net te investeren in stenen en om de voorzieningen in stand te houden. Oké. Nee, dat mooi. nou, praat van niks. Nee, wacht Dat- even. Wie gaan- dat klopt net. nou griep ik toch even in, want zo komen we er net. Ik denk, en we gaan na dit hier nog een borrel hier in dezezelfde zaal, dat het even goed is dat je hem daar misschien bij zijn nog even mekaar even opzieken en daar nog even hoe halen. Want Nee, anders maar er wordt wordt het nou, een ik wil één ding nou zeggen, er wordt nou, de stelling is, hè, wij wordt op bezuinigen. Wij hebben hele pijnlijke bezuinigingen Nee, en sorry, dwang. op volle bezuiniging. Die Ja. hebben we gehad, er wordt dus nou praten over de oude en de rietsperiode. Wij zullen vooruit. En wij gaan heel duidelijk zijn als CDA, wij willen bouwen aan de toekomst en wij willen net bezuinigen. Duidelijk. Nee, ik mag er nou ook Meneer had mij gevraagd. Ja, dat klopt. Nee, joh, maar nog even reageren. Dat is heel Maar kort dat is maar even aardig. reageren. Ja, en dan... Ja, maar doe maar. Ja, nee, goed, een goede vraag. Dank voor je vraag. En ja, de bibliotheek is een basisvoorziening. En wij zijn heel blij dat we nog 2 horen kind in het eerste deel. En 3 je mooi is, maar 2, daar weet je heel voor. En wij kennen verder ik net meer dit man. Dankjewel. De stelling is clear. Dankjewel Freddy. Dankjewel Jan-Willem. Voor je inbreng. Ik zorg even naar je, wat er via sociale media binnenkomt. Want ik kreeg direct even een seintje dat er vanuit het thuisfront vragen binnen. Die vraag is binnenkwam. Dat is namelijk de volgende vraag. De groenmedewerkers van de gemeente doen hun best om de openbare ruimte netjes te houden. De politiek heeft eerder gekozen voor een sober onderhoudsniveau. Dit gaat ten koste van het straatbeeld, maar ook bijvoorbeeld het onderhoud op termijn, opdat straatgoten minder geveegd worden. Hier stromen de putten vol met blaadjes en zaadjes. Is er een partij die versobering terug wil draaien? Dus de versobering van het straatbeeld en dat terug wil draaien. Dat is een vraag die binnenkomt via de sociale media. Dus ik geef even een rondje bij de beziek ik even een kwart, want beziek ik een kwart houden, want ik wil de orenpartij en ik nog graag even onderstelling hebben. Ja, je moet gewoon realistisch zijn. We zien natuurlijk al jaar het laatst dat alles er hartstikke mooi uitziet en elk bladje opveegd wordt. Maar je moet realistisch worden. We krijgen echt een drege tijd financieel zien. En dan kun je net zeggen, de gemeente kan alles maar regelen. Burgers zullen gewoon ik zelf aan de bak maken. En dan hindert het niks om zelf ik eens even iets in het groen te doen. Oké, José, laat ik een taak bieden inwoners zelf. Binnen de orenpartij die er nog op reageren wil op deze vraag die binnenkomt via de sociale media. Dat is niet het geval. Mooi. Oh, sorry. Ja, dat Martje wil echt even natuurlijk de hoorn opsteken, want ik sorry en dan maar het wel even goed weten. Ja. Ja, wij vinden wel dat daar echt in geïnvesteerd kan worden. En daar hebben we ook wel een kostenpotje voor. Want er is ontzettend veel van het geld wat naar groen, maar ook naar wegen gaat naar de autowegen. En als je daar wat minder van naar de auto's doet, maar meer naar het groen en ook naar de fietsen, dan kan daar echt wel wat meer aan gedaan worden. Tegen de versobering van... Ja, tegen de versobering. En dan is het wel netter, maar we willen niet te netjes, want het moet ook biodivers. Biodivers, oké. Dan zou ik nog even, ja, Jan-Willem, mij nog even op reageren. En dan wil ik, de filmpjes. Ja, heel kwaad. Het is in de basis hoeven we daar net extra heel voor uit te jagen, maar als er daar plan voor binnen vanuit het dorp van onderop. Ik bijvoorbeeld vanuit een dorpsbudget, dan stiep waar ik dus dat de minskip dat oppakt. En net om het probleem daar deel te lezen, want dat willen we pertinent net. Dus dat we zeggen van ja, het is nou niet eens de verantwoordelijkheid van de minskip. Maar er is zeker, ik in de verbinding met generaties is het hartstikke mooi dat ik actief met elkaar dwanen ben in het green in het dorp. Dankjewel voor deze toelichting op de vraag vanuit het thuisfront. En dat er straks nog meer binnen, dan wil ik er even op reageren. Ja, ik ken even naar daarin, maar ik weet nou al dat we de tiert te nimmer en nooit helden in alle stellingen, maar dat maakt niks uit. Dan laten we het maar gewoon gebeuren. Jo, mag je iets zeggen? Ja, ik wil zeker wat zeggen. We hebben dus in dit geval net over de veiligheid van de bewoners, van de inwoners. Even, ik dacht dat jou reageerde worden op dit verhaal over de... Ja, ik wil wel reageren, maar dan in algemene zin. De trottoirs, die hebben de laatste 4 jaar hier in Hudegriep nooit een goede beurt gehad. De tegels die staan scheef en omheeg en los. En er is een prot green hier in het dorp, dat is prima, dat is fijn. Maar dat zorgt direct voor dat rondom de trottoirs er al de belabbers bij lezen.
En dat is ook een taak van de gemeente, die ze in eerste instantie uitvoeren moeten. Oké, dankjewel voor jouw punt. En dat is dus ook even, ja, ik weet net wat er nog mee zou breken, maar jouw punt is duidelijk. Jullie vinden dat dat een taak van de gemeente is. De stoepen die er net goed bij lezen, daar wil je ook een breken. En dan ga ik echt naar de volgende stelling en het filmpje. Ja, we hebben daar dus een app voor, de Fictie-app. Dus als u niet handig bent met telefoon, dan kunt u misschien bellen met de gemeente. Maar u kunt dat melden als er een stoeptegellast zit. En dan wordt het opgelost. Maar dit is meer dan één stoeptegel, heb ik het idee. Maar nee, wie let het zo? Dankjewel. Want we gaan net hoe stoeptegels aan. Want, nou, we kennen prima hoe stoeptegels aan, maar ja. Goed, beste meesken. Nou, het is een lekkere, warme avond hier in de Maskelien. We gaan zien naar een filmpje van de jeugd. Volgende filmpje, en dat gaat over jeugdzorg. Wat ik van de gemeente en de partijen zou willen weten, is hoe ze omgaan met het sociaal vangnet voor jongeren. Hoe zorgen ze ervoor dat jongeren die in de knoop zitten de juiste hulp krijgen en zich daardoor weer goed gaan voelen? Ja, een heel kort filmpje wie dat inderdaad. En dat is een filmpje dat gaat over de jeugdzorg. De vraag is dus eigenlijk van deze jongeman van, hey, wat doet jullie partij, en het is gericht aan Jim Allejer, wat doet jullie partij, vraag vanuit de jongeren, voor de jongeren die zorg nodig heeft? Of zorg nodig hebben? Ja. PvdA. Heel veel steun geven aan het initiatief van het stationnetje. Want dat is het allerbeste, dat jongeren elkaar verder ophelpen als ze in de problemen zitten. En volgens mij doen wij dat met z'n allen. En daar moeten we ook mee door blijven gaan. En ja, alle steun daarvoor. Alle steun voor het stationnetje. Dat is één van de initiatieven. Ja. Freddy, ik zeg al je hand, ja, dus hou de hond omheen, had ik je vierde, want dat is echt belangrijk. Gewoon even goed omheen. Ja, nee, nou, ik denk dat wij als gemeente, en daar staan we volledig achter, van Slijn achter, hier goed in opereren, omdat wij die jongen die heeft specialistische hulp nodig, en dat kunnen we in de gemeente net bieden, en dat kunnen we dan provinciaal wel oppakken. En dan kunnen de jongen een goede stiepen krijgen, en vanuit die stiepen maakt ze gewoon meidlang in, en dan kom je bij stations uit, maar dat kan ik nu heel hard traject wijzen. Maar je maakt ze goed oppakken en serieus pakken, maar als je maar gewoon meidlang bouwen en net eruit haal je het niet schip. Heel goed, dankjewel voor deze aanvulling. Ik ga even naar Berber. Ja, het is wel duidelijk dat de corona er echt inhakt heeft. En er zijn een heel soort jongeren die het zwier hebben. Wij willen in eerste geval zeggen, het is net erg om in een knoop te zitten. Dat is wel heel vervelend. Maar het is een kracht om het te aan. Wij vinden echt dat er hulp verwezen moet. En als je nou helpen, dat is echt weer voor de toekomst. Dan ben mensen zoenen en houden ze het echt langer zoenen. Dat kan ik als preventie werken. En ik kosten op de lange termijn. En daar wil je hem op inzetten. Volop. Ja, zeker. Ja, dat de jeugdzorg verliezen is en zal ook een uitdaging blijven voor de gemeente. Binnen het budget wat we daarvan krijgen van Driek. En ja, we kennen natuurlijk ook van alles nou ook beloven in campagnetijd. Je merkt net correct hoe de zorg worden zo'n soort beloofd. Nou, als je dan inderdaad aan de jaren had het beleid net altijd heel sociaal was, een soort bezuinigingen. Maar qua jeugd, ik denk de aanpak dat je mij ouders kwallen en de jongeren zelf de hand in inslagen. Dat je inderdaad soms hele dure jeugdzorg, en ik denk wat kost ik voorkomen mast, vooral in het belang van de jongeren. En je wilt meer inzetten op die driehoek van squallen, ouders en de jeugd zelf. Inderdaad, daar die verbinding in zie je. En naast inderdaad zorg, ik vooral zorg je dat er een soort leuke dingen in de gemeente voor jeugd binnen. Dat soms ook even de trammeland 4 te kennen. Zoals dit weekend zit er een grote tenten, de Kattenbrams. Een mooi feest, daar kunnen ze heen. Hartstikke mooi, ja, reclame. Je mij nog even, ik ga hem al eens doen. Ik geef hem al je bedel en dan mag je reageren op deze vraag. En heel graag concreet, wat doet jullie partij voor de jongeren die zorg nodig hebben? Nou, dat is heel simpel en dat vinden wij te weinig. Want ik weet niet welke realiteit iedereen hier zit. Maar we doen even net of we helemaal geen wachtlijsten in de zorg zijn. En er zijn enorme wachtlijsten in de jeugdzorg. En we zitten hier op het stationnetje. Ja, heel veel kinderen die echt in de problemen zitten, komen niet in het stationnetje. Wat wij moeten doen, is zorgen dat we ze in zicht krijgen. En zorgen dat we gaan helpen totdat ze aan de beurt zijn om geholpen te worden. En dat het een probleem is en dat ze moeten wachten. Maar er zijn tientallen jongeren die op een wachtlijst staan. En daar moeten we de vinger aan de pols houden. En daar moeten we hulp bieden. En dat vind ik ook onze taak. En heel veel partijen zeggen, nee, het is niet onze taak. Maar ik vind, dan moeten wij weer over onze taak heen kijken. En daarom zeggen wij, we laten niemand vallen. En daarom stemmen wij op D66. Oké, dankjewel. Ja, voor mij zeker breken.
Dus echt concreet op de vraag, wat doet jullie partij voor de jongeren die zorg nodig hebben? Nou, het sluit wel aan een beetje wat de heer Duursma zei. Dus dat het begint met het inzichtelijk te brengen. En daarom wil het CDA in elk dorp een sociaal loket. Hè, waarbij ik jongeren de verbinding ziekje kennen die het zwaar nodig hebben. Dus dat ze zichtbaar binnen, maar dat ze vervolgens ook gewoon de hulp krijgen die ze nodig hebben. En wij letten, ik qua jeugd, net niet invallen hier in uw gemeente. Nee, dus sluit hij echt om bij wat D66 krijg ik al zei. Nou, ik heb de D66 gezien dat er een heel soort partijen jeugdzorg net een taak of zo van de gemeente vinden. Nou, werkelijk de taak daarom hier nog nooit een van de partijen CCZ. Tuurlijk, jeugdzorg is een kerntaak van de gemeente, is hartstikke belangrijk. Daar hebben wij ook hele goede ambtenaren voor, daar is een heel goed systeem voor. Maar we moeten ik net vergeten dat er een heel soort jeugd is die geen zorg nodig had. En die moeten ik net in de vergetelheid trekken. Net iedereen had zorg nodig, maar had wel aandacht nodig. Ja, en wat zoen je hem dat echt onze partij ontwandelen, echt op inzetten willen? Wij moeten echt de gewoon volle meer aandacht aan de jeugd besteden op alle handen termijn. We moeten zich meer vrijheid Jan en meer hun ding wel echt in hun kracht zetten. In hun kracht zetten. Ja, Christen. Ja, wij hebben het manifest Sterke Gezinnen gelanceerd vorige week, of 2 weken terug, ik weet niet meer. Maar we zijn ook bij het stationnetje geweest en daar zag je dat het heel goed werkt voor en door jongeren. En wij willen daarom heel erg inzetten op preventief, wat ik net ook al zei. Dus jongeren die problemen hebben, dat die niet in de jeugdzorg terechtkomen. En nou ja, dat. Dankjewel. Goed. Mooi. Iedereen had even reageerd op het filmpje van de jongeren op diverse manieren. Maar goed, op die manier kun je natuurlijk echt Jim Loert Jerlitten van de partij. En goed, dat helpt dan mogelijk meest om te zeggen van nou ja, dan is dit mijn partij. Of dit is mijn partij wellicht net. Het lijsttrekkersdebat. Tietjerk stil. Inmiddels hier de hapjes wat doen. Als je een drankje haal je wil, dat kind bij de bar. Je bent vrij om daarin te rennen. Dat hier ik direct al even zijn. Maar door dat meidje ik broek van. Kwartier zit ik even te zien. Nou ja, weer in een beetje uit. Maar wie zwaar je dat de stellingen straks van tafel komen. Die zullen wel wat kwarter dwan maken. En misschien iets minder wijdwijdig maar te reageren. Ik vind het zaal, maar dan moeten we even wat strenger wezen. Want we zitten natuurlijk echt bij een bepaalde eindtijd. En daar werken we net aan. Goed, het volgende debat gaat tussen Peter van der Hoef en Dieneke Wagenaar. Graag naar voren. Ja. Wie krijgt een hapje weer, hè? Dat hapje, dat moet er, want er zijn heel pro de hapjes. En het is al je mak hier door de meesten van Maskeline. En die binnen keihard om het werk best. Die bakken hier de eigen gevulde koeken. Wie is vanmiddag al bezig. Dus ik even een applaus voor het personeel van Maskeline. Goed, de stelling voor jullie hier aan tafel, die is als volgt. En ik zal nou dat die het een beetje goed in de gaten houden, want op een gegeven moment dan mag ik hem al kappen, dus daar kunnen we heel lang erop praten, maar dat doen we net. Sociaal domein. Niet het beschikbare budget of geld is bepalend, maar de benodigde zorg. Dus niet het geld is bepalend, maar de zorg. Peter. Ja, dat lijkt me logisch. Dankjewel. Dieneke. Ik denk dat het de uitdaging is om het juist wel binnen het bestaande budget te doen. Dat moet wel uw streven wijzen als gemeente, ja. Ja, en ligt dat in stad? Nou, het Riek had voor de WMO, dus de huishoudelijke hulp aan oudere mensen, aanpassingen en wenningen, en de jeugdzorg. En dan kun je denken van hele zwieren trajecten, echt dat BNSA opname binnen tot hele licht trekken door dyslexie. We hebben uw budgetten beschikbaar gesteld. En ik vind dat de gemeente de creativiteit pakken moet om echt daar binnen te blijven. De komende jaren, net alleen voor die checkstel, maar voor de hele Rijksbegroting Nederland, de sociale zekerheid en de zorg binnen de grootste posten in de Rijksbegroting en ook in de begroting van die checkstel, die moet wel in de gaten houden. Maar als mensen zorg nodig hebben, sturen we ze toch niet weg omdat we geen geld meer hebben? Dat kan toch niet? Nee, maar dat is ook net wat je doen moet. Je moet het zelf toe inrichten. Ja, en proberen inderdaad ook slim dingen te voorkomen. Hè? Waar we het vorige onderwerp over hadden met de stationen, te zorgen dat jongelui elkaar helpen, zodat je niet in een zwaardere vorm van zorg terechtkomt. Want de just al dat de gemeente Tjerkstil heel dit beter slaagt om binnen de bestaande budgetten te blijven. En dat krijg je steeds beter in de vingers. Bijvoorbeeld in de jeugdzorg. Ze werken nou maar dat heet dan een praktijkondersteuner bij de huisarts. En die pakken nou al dingen op die in het verliezen echt pas in de jeugdzorg baden. Dus dat zijn wel zaken. Dan is juist gewoon dat het toeker omgang wordt. En ik voel het doelgerichter en doelmatiger werken wordt. Maar blijft wie zorg nodig heeft, moet zorg krijgen.
Hoe dan ook. Hoe dan Niet ook. bezuinigen, nooit. Nooit. Dat is wat u zegt. En toen zei ze toch, ik heb er wel wat van, nou ja, werd het kind en we kunnen een beetje... Nou, toch. dat maakt wel je uitgangspunt. Je kan voor het meestal alleen wel bezwargen en betuttelen en als dat als uitgangspunt nemen. Maar hoe maast inderdaad echt zien waar had het nodig. En bij de uitdagingen, vergrijzing, neem het alleen maar. Die ek op Nederland, maar ook vooral op die Tjerkstil. Wie komen alle gemeensken dan over Oekraïne? Hoe actueel is dat? Alle gemeensken die wat ondersteuning nodig hebben vanuit de staat. Of we dat alle keer voor al die groepen, ouderen, mensen, jeugd, vluchtelingen, dat we dat alle keer verzwargen willen, zijn we wel creatief met de middelen omgaan, maar anders redden we het net. En wat is uw reactie? Ja, ik bedoel, dit is echt, wat niet kan, is dat je hierop bezuinigt. Als mensen zorg nodig hebben, is dat niet voor niks. Heeft dat niks met betuttelen te maken. Dan hebben ze zorg nodig en dan moet je ervoor staan als overheid. Kosten wat het kost, zegt u? Kosten wat het kost, echt. De kist nog hier keer op reageren en dan... Ja, kosten wat kost. Je als meestal dringende zorg nodig gaat, hè, wie bent net een antisociale partij, dan krijg je meestal die zorg. Maar het is wel hoe je het inrichten, minder bureaucratie in de zorg en meer toeken, slagen, meidje. En dat gaan we al zien, dat we dat als gemeente heel goed kennen. Oké, nou dan zeg ik dan lid ik het Jibby. Doe had natuurlijk die punten voorgebracht en u zegt van nou, zorg kosten wat het kost, het maakt Absoluut, mooi in. absoluut. Goed, dankjewel Dieneke, dankjewel Peter. Applaus. Ja, nou ja, en zij is de instelling levert wat meer op dan de oren ergens, dan komt het weer een beetje in middenuit of zegt van ja, nou dit is al uw punt, dat is uw punt. Ja, en dan bloedt het natuurlijk echt zoals het is. Goed, debat nummer 6, daar willen we het daar. Dat gaat over loonbouw en dan wil ik heel graag naar voren roepen. Ja, loonbouw, de eerste vraag wie al, zit je liever in de raadzaal dan op de trekker? Dat wie de trekker, dus hoe zoeken ze er net bij wijzen? Nienke Koopmans, kom maar naar voren. En Jan-Willem Sietsma, die zit hier. Ja. Ja goed, de stelling die ik in voorlezing geef is als volgt. En ik wil de zaal even vragen om bij mij het van mij de stellingen, als het leuk is. Want dan kun je wel even je kaartjes er even bij pakken. En dan ben ik wel even benieuwd wat de stemming, of tenminste de stemming over deze stelling in de zaal is. Er is geen ruimte meer voor uitbreiding en vestiging van nieuwe boerenbedrijven. Dus er is geen ruimte meer voor uitbreiding en vestiging van nieuwe boerenbedrijven. Wie is daarmee eens of mee oneens? Ja, rood is er nog ruimte, is groen. Zegt hij van nou nee, het is prima zo. Ja. Oké, nou ja, dan mag je eerst even op reageren. Dus er is geen ruimte meer voor uitbreiding van vestiging van nieuwe boerenbedrijven. Nou, we zoeken echt het koesteren maten als er juist meer boeren bij komen in plaats van minder boeren, zoals het CDA landelijk het voor elkaar krijgt. De huidige situatie is dat dus voedselzekerheid echt enorm onder druk zit. Wereldwijd is het gewoon, wordt het een hele toer om iedereen alle monden te voeden. Dus we zoeken gewoon boeren groen veromja maten in plaats van afpakken, zoals dat op dit moment gebeurt. Ja, want Jim zei ze heel duidelijk eigenlijk handen af van onze boeren. Dus hoe dan ook? Nou, 100%. En ik heb er nou achterkomen. Ik bedoel, dat wordt nog even, dan kost een bal misschien €5. En dan gaan de meesten erachter komen dat je toch echt boeren nodig hebt om eten op tafel te krijgen. En die tijd hebben we heel lang niet gehad. Het is altijd maar toch dat het ergens oorswijk kwam. Die tijd gaat echt verloren. Dus we hebben juist meer boeren nodig in plaats van minder. Was er op reageren? Nou, daar werd ik graag op reageren. We willen eens handen af van onze boeren. Dat staat op de folder van mevrouw Koopmans. Op onze folder staat wie ben wies met onze boeren. En dat mevrouw Koopmans de landelijke politiek en het CDA erbij had. En vreemd, hè, dus dat wij naar minder boeren te willen. Ja, dat wil ik hier naartoe gewoon even parkeren. Ja, je met Dirk Woswijk, waar ik Kimberleit had juist op NOS zijn dat we van het CDA had het 4 Kommerleten. Dus ik zou dat even lezen. Het stikstofbeleid, alle regels die de Kamer binnen, die ben dankzij het CDA binnen de Kamer, die ben echt funest west van een heel soort boeren. Nou, Vreet je de pasmelders maar. Nee, hartstikke mooi. Maar als we het dan over stikstof hebben, wat vinden jou dan van het feit dat jou bij een partij zitten die het zei van de stikstof, dat is een hoax. De stikstof, dat is betocht door de meesten en dat besteedt net. Absoluut. Wat is jouw antwoord Stikstof daarom? is gewoon, het hele stikstofbeleid is gewoon gebaseerd op droogstaan, op modellen, op rekenmodellen. Als jou Dus de jou verzwaring zegt had, jouw de stikstof besteedt net, het is een hoax. Dat zegt jou? jou had Oké. te verzwaringen dat 24 miljard of 24 miljard belastinggeld wordt uit
Wacht even. Ik wil even. BVNL. Ik wil even. Johan 24 miljard. We hadden nou even over de gemeentepolitiek en de boeren in plaats. Ja, maar er zijn heel soort boeren in de gemeente. Vorige week toonde je weer een zitting op provinciehuis. Dus zie je het nek. Boeren uit uw gemeente, die weten net als hun voortbestaan wel, als dat wel goed is, dankzij het stikstofbeleid van onder het CDA. Maar dan even nog terug naar de stelling. Want de stelling is, er is geen ruimte meer voor uitbreiding en vestiging van nieuwe boerenbedrijven. En dan mag ik er misschien even achter zetten. In de gemeente Tietjerkstiel. Wat is daar je mening over? Nou, wat zeuren op basis van de huidige ronde die er is. Dan is, dat zit in ons verkiezingsprogramma, boeren die het qua uitstoot, wat schadelijk is voor ons gemeenschap, daarvan zei het CDA, daar is geen ruimte meer voor uitbreiding. Maar dat betekent net als dat een boer net uitbreiden kan. Dat is helemaal niet aan de orde. En dat betekent ook net dat boeren net uitbreiden kunnen in onze gemeente. Sterker nog, wij zijn hartstikke wies met onze boeren. En dat ben ik de landschapsbeheerders van het Koolse landschap, wat wij zo belangrijk vinden hier in de Friese geworden. Wij zijn wies op onze boeren. En misschien ben we het wel met mevrouw Koopmans eens, dus dat er meer boeren komen moeten. Maar dat wil net zeggen dus dat we de schaalvergroting terugzetten moeten. Wij hebben perspectief om even rond te komen op uw Dirk Boswijk. Ik wil eigenlijk de stelling bij ons dat mevrouw Koopmans, als ze het plan van het CDA leest, van Dirk Boswijk, dat mevrouw Koopmans denkt, bliksem, daar had het CDA toch echt perspectief voor u als boeren. Misschien mag ik me overstappen naar het CDA. Ja, nou, Daar kun je even reageren. Dat er één ding zeker is, dan zal dat net gebeuren. CDA had 24 miljard uitsluiten om boeren uit te kepen. Dus om te zorgen dat er minder boeren komen. Dat is echt vernest. En jou zijn van als er boeren uitgekocht worden, mij jou 24 miljard. Want dat hij je toch echt regelt, of net als CDA. Ja, maar kun je dan ik echt zeggen wat dat de natuur oplevert? Hè? Ik bedoel, je moet toch echt zien wat dat oplevert. Je zijn ik van de bedrijven die uitstoot, die mij het uitbreiden. Maar dat bedoel ik dus. Maar dat hele systeem is gebaseerd op drijfzand. Er ben geen metingen van. Tenminste, dat zullen we dan van mij voor de eerste keer wijzen. Dat ik dat goed jaren. Het is gebaseerd op drijfstand, dat hele stikstofbeleid. Dat is wat mijn partij zei. Ja. Ja, daar zijn wij het absoluut net mee eens. En Joost zei ze, er moet wel ruimte wijzen voor boeren in de gemeente Tietjerkstiel, maar onder bepaalde voorwaarden. En Joost zei ze, er is te min ruimte, er moet gewoon alle ruimte wijzen. Wij gaan echt verlet hebben van meer boeren in Nederland, absoluut. Om in dus eigen voedselzekerheid te voorzien. Ja, maar daar ben wij het ook net maar oneens. Dus dat de boeren een belangrijk punt hebben. Ja. En daarom zeggen wij van, boeren stem ik alsjeblieft op onze boerin. Op Adje de Vries. Op nummer 1, want wij willen de boeren ik in onze gemeente perspectief bieden. En als je boers en leuk bent, dan moet je misschien wel op mevrouw Koopman stemmen. Maar als je als boer in de gemeente Tietjerkstiel met elkaar aan de slag willen en bouwen aan onze agrarische toekomst hier in deze gemeente, dan moet je op het CDA stemmen. Dankjewel. Dankjewel voor het debat over deze stelling. En de zoekvrij willen om weer naar je plak te gaan. Ja. En als je me echt denkt van, ik wil er meer dingen doen, steeds dan wel echt ingrijpen, want die mogelijkheid is er echt. Goed, ja, dan hebben we nog een video van de jeugd. Dat zoek ik nou heel graag naar tafel. Dat is het volgende filmpje. En op basis daarvan krijgen we ook nog even weer reactie natuurlijk van de partijen. Dus dat geven we echt zeker dan. En het filmpje gaat over een belangrijk onderwerp. Dat zie ik al in het stuk van de Ljouwte krant. Wat hier wat is er iets te kiezen in Tietjerkstiel? Dat gaat over wonen. En dat is ook hier het geval. Dit filmpje gaat over wonen. Hallo, ik ben Kevin en ik kom uit Hardergrijp. En ik wil, als ik 18 plus ben, hoop ik dat ik genoeg woningen in de gemeente zijn om later een woning te kunnen kopen of halen. Als ik uit huis ga over 4 jaar, dan heb ik mijn hbo-opleiding afgerond. Misschien wat eerder. Als ik dan uit huis ga, dan wil ik graag wel terecht kunnen. En ook voor een betaalbare prijs. Dus betaalbare woningen zou heel fijn zijn. Ja, het gaat ik zo nou nog even snel, dus moet even goed leren, maar je kent het filmpje zien mooi hier op het grote scherm. Het gaat over wonen en de vraag die een beetje jet bij dit hele verhaal is, hoe zorgt jullie partij voor voldoende betaalbare woningen voor onder andere jongeren en starters? Want dat is wat hier zijn we, van betaalbare woningen voor mensen die graag boeren willen in de gemeente, maar ja, waar moet ze dan heen? Daar wil je wel even op reageren. Dus hoe zorgt jullie partij
Ja, door in de toekomst, als er bouwlocaties komen, ook heel bewust daarin te zetten op bouwen voor kleine huishoudens en voor jongeren. En er vooral ook voor te zorgen dat als een keer iets te koop komt, voor in die goedkope prijsklasse, dat dan niet in één keer toch weer een of andere vastgoedpartij ermee aan de haal gaat. En daar iets voor... En daar moeten we dus ook wat ons betreft in de toekomst bij het uitgeven van kavels afspraken over maken. Oké, goed. Daar gaat een hoorn omheen, maar deze hoorn ik omheen. Freddy, maar eens even op reageren. Ja, hartstikke mooi. Ja, nou goed, wij willen gewoon dat er in alle dorpen echt gebouwd wordt, voldoende naar aard en schaal en karakter. Maar zeker hebben ik wel eens een motie ingebracht in die oornam, dat er 30% van de eigen jeugd, van mensen maar de wattels in het eerste deel gebouwd wordt. Een aantal procent niet voor sociale huurwerking en een aantal procent voor doelgroepen. Dus ja, zij hoeven de buurt net om in te zitten. Niet grote veel week in de warden, maar gewoon in alle dorpen naar aard en schaal en naar behoeften. En dat is we va en dat we va en tot nu toe gaat het hartstikke goed, dan leidt het op koers. Oké, mooi. Dat er één keer op gang is. Ja. Dat vind ik altijd zo curieus dan, hè? Want dan moeten we toch even weer teruggaan naar de feiten. Hè? Meneer Van der Hoef die wil liever 10 grote woningen bouwen dan 20. En we praten dan in termen van, we zetten in op. Net zoals de heer De Haan. Dus we zetten in op meer woningen. Maar niemand zegt even van hoe komen we er dan? Hè? Dus misschien moeten we als gemeente ook even een stap vooruit zetten. Wij kunnen goedkoop geld lenen. Als die woningen er niet komen. Want ze komen er namelijk niet op deze manier. Want we zetten in op. Maar hoe gaan jullie het doen? Nou, ik vind dat we de grond ter beschikking moeten stellen. En misschien moeten we zelfs al mee investeren in woningen voor jongeren. Omdat we kunnen voor heel weinig geld lenen. Dus we moeten wel een stap naar voren doen, zelf onderdeel zijn van de oplossing. In plaats van maar te kijken en te roepen zetten in omgevingsvisie en wonen. Er moet nu wat gebeuren. Daarom willen wij 50 experimentele starterswoningen in 2 jaar bouwen voor jongeren in het Tjerkste deel. En dat is het anders dan we zetten in op. Oké, goed. Ja. Ja, nee, maar dat mij even. Maar ik zit ook even in de oortafel. Wil je hem erop reageren? Ja. Jongeren, jeugdlingen en van 50 wenningen van de jeugd van dit juiste deel. Terwijl we honderden nodig gaan. Ik ben er wel even kwijt met de D66. Wat zijn er voor de jeugd van de UH? Want dat is toch helemaal niks, 50 stuks. Oké. Ik heb even kort op reageren. Nou, meneer De Haan heeft er onder zijn coalitie 0 gerealiseerd. En ik vind 50 in 2 jaar een heel goed begin hieraan. En ik praat u over 2 jaar al verder. Goed. Deze meneer wil, en dan ga ik even naar de dames hier. Doe. Er wordt mij in de mond gelegd dat wij voor grote woningen zouden zijn. Nou, juist niet voor grote woningen. Juist woningen voor jongeren en kleine huishoudens. En niet kavels uitgeven van 1100 vierkante meters meer. Oké. Meer huizen op minder ruimte. Tineke. Ja, wat we ten eerste nodig hebben is gewoon volle meer daadkracht. De Oranje Fjouwerier is het door de wethouder op het gebied van woningbouwing. Maar praat. En met name bij de provincie. En wie maakt ik wel meer daadkracht hebben. En er binnen leuke plannen en in alle dwarpen, dat is ik een beetje op konto van de FNP. Meer ik inzetten op Lietzere dwarpen, daar dingen mogelijk maken. En wat de VVD vooral op inzetten wil is, er komen een soort ondernemers met mogelijkheden bijvoorbeeld in oude kantoorpanden of neem het maar op, creatief. Om daar voor de jeugd zeker dingen te realiseren. En dan wil je dat er meer ruimte voor komt om dat echt te kennen? Zeker, ja. Oké. GroenLinks. Ja, dat is, als er al een paar geweest zijn, dan is bijna alles al gezegd. Wij willen echt ook betaalbare woningen, sociale huur, sociale koopwoningen, alternatieve woningen. Maar hoe? Maar hoe? Nou, dat als er kavels zijn, dat je daar dus dan goed afspraken over maakt. En ook bijvoorbeeld zegt, hier komen minimaal zoveel procent sociale koopwoningen, sociale huurwoningen. En bij al beschikbare locaties herinrichting, dus nieuwe van oude boerderijen, fabriekspanden, kijken wat je daar voor woningen kunt realiseren. Sluit wel een beetje aan bij wat VVD zegt. Ja. Oké, goed. Dan ga ik nog even naar deze hoeken, want ik hier wel eens even reageren. En dat heb ik zijn op de video's, maar je hem zeker even reageren. CDA. Ja, om te beginnen even reageren op de FNP natuurlijk, die continu vreemd is dat er in de waren sprake was van villa-woningen. Dat is absoluut net weer. Even de feiten binnen. Er zijn ouder dan 4 hier 400 woningen gebouwd. In 15 van onze zandje dwarpen in de gemeente. Dus in het college, en dat is net alleen uw wethouder, maar ik zeg het hele college, die had er absoluut voor zwaar dat er gebouwd worden is. Dus dat ontzorgt ik het feit van mevrouw Wagenaar. En 2, boven daarop, als wij de waarden realiseerd hebben, dan hier die 150 woningen er nou staan, en dan hier we daar uitbreiden kent. Dan hier een heel soort mensen, en vooral jongeren, nou in Burgum, een woning hakken, dan hier ze net, bij hun ouders wijkend.
En daar hebben wij echt een enorme kans liggen. En daarom zeggen wij als CDA, inclusief een twee aantal andere partijen, bouwen. En wat is de oplossing? En dat hoeft net bouwen. Maar wij moeten bouwen en we hadden daar de groen beschikbaar. Mooi, dankjewel. Ja, ik even reageren, maar vooral hoe zorgt jullie partij voor voldoende betaalbare woningen voor jongeren en starters? Nou, want de komende jaren heel veel gebouwd worden misschien, maar inderdaad, die zijn onbetaalbaar voor de jeugd uit het sterkste deel. Dus je zult echt afspraken mensen maken, en daar ben ik maar de FNP eens, dat het voor dus eigen inwoners woningen beschikbaar blijven. Daar echt afspraken om mensen. Dus vooral daarop inzetten? Ja. Oké. ChristenUnie? Ja, ik sluit me eigenlijk aan bij het CDA. Oké, dankjewel. Nou, dat schaf weer even de reacties op de filmpjes van wat ging je dan om jongeren hier te houden en starters hier te houden. Ja, ik kan even reageren, mevrouw. Ik jou hier toch even de mogelijkheid. Want wie maakt dat maar gewoon een beetje makkelijk wordt. En dan rent het maar wat uit. Dat is dan net anders. Ja, nog geen maand geleden is er een besluit genomen op een heel mooi bouwterrein in Burgum tegen het centrum aan, zo ongeveer. En daar komen in plaats van mooie woningen voor jongeren, heeft de meerderheid van de raad besloten om daar 8 of 10 grote huizen in het luxe assortiment te zetten. Dat was wat u betreft een mooie kans geweest. En ik vraag me af waarom dat besluit door de raad genomen is door een aantal partijen. Oké, goed. Nou ja, maar dan geven we waarom. En dat, ik begrijp uw punt. En de meiden meestal reageren, maar oordelen bepaalde vergaderingen weer oer. En dat wil ik toch, dus met respect, maar even op die manier. Want oors geven we daar heel lang over. En dat wil ik eigenlijk net. Ik mij tegen op de tiert, want ja, dat zullen we toch in de gaten houden moeten. Goed, debat 7. En dan gaan we naar het eerste debat. Ik vraag hier de meesten voor Peter van der Hoef en Berber van Zandbergen. En in de tussentijd heb ik nog een vraag binnengekregen via de sociale media. Want dat rent ik nog steeds erom. Meestal zorgen van u thuis ik mij. Dus ik zal even zien wat er precies staat voor vragen. En dan kan het wezen dat ik even naar een oortafeltje in om daar even op te mij reageren. Maar dus let al hier even goed op. De vraag die binnenkwam is vanaf het thuisfront ergens in uw gemeente of misschien wel daarboeten. De vraag is, wie krijgt een vraag over energiearmoede en gemeentelijke stiepen daarin. Maar een groot part van deze armoede zitten beheerders van Wenten. Vinden de partijen, dus het sluit wel een beetje op de woningbouw, we hebben het correct al even hoe hier. Vinden de partijen dan net dat net de gemeente, maar de woningbouw hier verantwoordelijkheid voor wijzen mat. Dus dat de woningbouw hier verantwoordelijk voor wijzen mat. Dat is de vraag. Is het hier duidelijk wat de vraag is? Of zal ik het nog even één keer herhalen, want het is in. Wie dus krijgt een vraag over energiearmoede, die kwam uit de zaal, die vraag wordt erover gesteld. Maar een groot part van deze armoede zitten beheerders van Wenten. En de vraag onder de partijen is, vinden je dat die energiearmoede net bij de gemeente jet, maar verantwoordelijk wijzen mat, dus de woningbouwvereniging. Dus dat is even de vraag. Het mooie is, als ik mag reageren. Ja. En ik weet niet of de microfoon het doet hoor. Maar, ja, het mooie is dat de gemeente dus elk jaar afspraken maakt met de woningcorporaties. En wat de Partij van de Arbeid betreft zou daar bij voorrang afspraken over isolatie moeten worden gemaakt. Want als er één groep in de samenleving de klos is met de hoge energieprijzen, dan zijn het juist die mensen die in vaak slecht geïsoleerde woningen wonen en zich helemaal blauw betalen aan energie straks. Oké. Binnen nog andere partijen die er even op reageren willen? Of Nee, jij ook? ik sluit me hier volledig bij aan. Dat sluit ik volledig bij aan, maar ja, jullie zijn het ook best wel eens. Binnen partijen die zeggen, daar wil ik even op reageren, want die zei dus van, hey, de woningbouwvereniging maakt dus verantwoordelijk zijn voor energiearmoede. Ja, maar ik denk echt dat de enige partij de huurders binnen die nou les van energiearmoede krijgen. Ik bedoel, er zijn heel soort bedrijven en mensen met een dubbele baan en alles. Die gaan ik les van energie. He, dat stijgt gaat alle perken te boven. Dus je kan wel steeds de maat even niet even opdraaien. Maar zo eenvoudig is het natuurlijk. Zo werkt het net. Zo werkt het net. Nee. Dit is een vraag die komt vanuit het, mensen die live mij joggen en deze vraag gaan. En misschien in zo'n situatie zitten met jou steeds van ja, het is net alleen nog de huurders, het ben ik bedruwen, het ben ik mensen. Ja, het kan iedereen wezen. Ja, wat me dan wel opvalt als zo'n woningbouwvereniging, kijk, iedereen moet een beetje zijn verantwoordelijkheid nemen. He, dus ik mag toch hopen dat ook zo'n woningbouwvereniging op een gegeven moment denkt van, wat kunnen wij eraan doen? Hè? We doen daar een bijdrage aan. En dat je dan ook nog een afspraak op moet maken, vind ik eigenlijk wel een beetje triest. Ja, en toch moeten wel afspraken gemaakt worden natuurlijk. Nee, dit is de ruimte die de gemeente heeft om ieder jaar met zo'n woningcorporatie afspraken te maken. En dan kun je juist dit soort dingen in vastleggen. Oké. En daar zijn we heel erg voor. Mooi.
Tot zover even de beantwoording van de vraag via het live kanaal, sociale media, YouTube kanaal van RTV NOF of Facebook, de pagina van de gemeente. Goed, welkom op tafel, Peter en Berber. Wie in de volgende stelling om je voorlezen. En ja, nou ja, we hadden er al een beetje gehoord. De naam is al een paar keer vol natuurlijk. En Het ja, W-woord zeker. Ja. nou ja, hoe je het ook noemen wil. Het gaat over woningbouw en de stelling is als volgt. De gemeente moet toestaan dat er nieuwe woningen worden gebouwd in de Warren. Dus de gemeente moet toestaan dat er nieuwe woningen gebouwd moeten worden in de Warren. Nou. Ja, ja, het bordje. Nou ja, ik vind nee, prima mevrouw, prima initiatief. De bordjes, dus nou ja. De gemeente moet toestaan dat er nieuwe woningen worden gebouwd in de Warren. Bent u daar voor of bent u daar tegen? Voor is groen en rood is tegen. En dan zie ik hier... Nou. Ja, ik vind het ook 2 opsteken. Ik zal wel een soort van verdeling, een aardige... Het is in balans, het is in balans. Als ik het zie, denk ik hier dat het ook weer spannend is, maar dat er toch weer een nipte meerderheid tegen is. En, Nee, Berber, ik heb meegeteld, maar het is nu 12-11 voor. Maar dit is ook echt iets, wij hebben hier al meerdere malen uitvoerig over gesproken. En er is democratisch besloten dat het niet doorgaat. En wij vinden het toch wel heel jammer dat het hier elke keer weer over gaat. Want er moet gewoon gebouwd worden. En wat ons betreft in alle dorpen. En ook in alle dorpen en aan alle dorpen als het echt moet. Maar de Warren, nee, echt niet. Nee. Heel duidelijk, u. Nou, dat laatste zijn we het uiteraard mee eens, dat overal gebouwd moet worden. Maar wat ons betreft is er ook ruimte om in de Warren te bouwen. Misschien niet in de oorspronkelijke opzet, want we weten natuurlijk ook allemaal dat er nu een gebiedsproces loopt. En in dat gebiedsproces zal wat de Partij van de Arbeid betreft ruimte zijn voor passend in de ontwikkeling in het gebied een beperkt aantal woningen. Maar niet alleen grote woningen. Nee. Dan ga ik even terug naar wat op een gegeven moment die vraag die kwam van, nou ja, jullie zijn als partijen van steeds meer in de samenwerking, jullie zijn het eigenlijk heel veel eens. Toen werd er op een gegeven moment ook gevraagd van, waar zijn jullie het dan echt niet over eens? Dat is dit punt. Ja. Hoe komen jullie daaruit dan? Nou ja, dan wordt het dus ook niet saai, hè? Je hoeft het niet over alles eens te zijn. Maar moeten we hier uitkomen dan? Nee, dat is wij zijn nog niet de enige in de raad, dus er wordt gewoon op een gegeven moment, als dat weer aan de orde is, wordt er op democratische wijze een standpunt, een besluit genomen. Maar u blijft... en dat wij daar dan misschien verschillend tegen aankijken, dat zij zo. Ja. Dat gebeurt soms in fracties ook wel eens, hè? Nee, ik weet hoe het ongeveer werkt, ja. Dus dankjewel. Ja hoor. Nee. Wilt u nog reageren op deze stelling? Of zegt u zegt eigenlijk net ook al van, ja, er is al zoveel over gezegd. Er is zoveel over gesproken is. Ja. Kom op. En er is meer dan Burgum, hè? We hebben een hele mooie gemeente. Maar we konden het niet laten liggen. Ik wens Burgum een mooi ontwikkelingsproces in de Warren. En als daar wat woningen bij komen, is dat wat ons betreft prima. Goed, dan dank ik jullie voor het debat. Jazeker, maar je kan een plakje in Peter en Berber. Ja, zeker even kwart op reageren. Nou, ik wil even 2 dingen zeggen, want dit gaat over ik de tegenstelling, ik ben het eens of net eens. Wat ik nog wel even maar klam zeggen wil, dat we ouder dan 4 jaar, ik hartstikke duidelijk, het CDA wil bouwen, de FNP net. Daar hebben we afspraken mee maken en ondanks dat we het daar net op eens zijn, hebben we Mauko hartstikke goed gewerkt. Dus je kent daarin absoluut van meningsverschil. Dat is 1. En 2, ik vind het belangrijk, wat de heer Van der Hoeven krijgt nam, dus dat het CDA, wat ik belangrijk vind, is dat het proces wat er nou rent, een burgerinitiatief, dus dat wij dat zeker van onderop stiepje. Dat wil net zeggen dus dat, en derde, maar je sluiten we eens om bij wat de heer Van der Hoef zei, dus dat wij sluiten absoluut wenningen in de Warren net uit, maar dat kan misschien ik wel integraal. De tiert is oors, de benaaien mogelijkheden, de benaaien woonvisies, ik hoor 300 wenningen, en wij houden... Dus er is... Ja. Mogen mijn oren opblazen? Ja, was ik hem maar zeggen. Ja, even over GroenLinks. Kijk, we doen net of we hebben ooit een besluit genomen en daar blijven we mee. Hè? Maar de wereld verandert ook een beetje. Met andere woorden, je denkt, het komt misschien nog wel anders. Nou, ik denk waarom D66 destijds ook tegen heeft gestemd, omdat er gewoon geen volledige zekerheid was over of het extra was of niet, en dan konden we in de dorpen niet meer bouwen. Maar je moet niet vasthouden aan een besluit van 3 jaar terug. Zo, wij hebben toen nee gezegd. Als er goede plannen liggen met een club mensen die met veel enthousiasme bezig is, wat wel even past. En daar gaat het ons om. Oké, dankjewel. Dankjewel. Ja,
jou nog even de mogelijkheid om even te reageren en dan gaan we naar de laatste stelling. Ja, en ik wil heel kort reageren, want wij zwaar net, gewoon net bouwen in de warm. En dan hier we dat fjouwerrioen met je handen op de schuiten, in de fjouwerrioen de huizen er al stien. Want fjouwerrioen kwamen zo jongens, omdat even zo gewoon de sciënto weten wat de bouwwerk komen. We willen aan de kant veten, maar het bewaren worden. Wat er hier dus met kracht ik zei, dan weer dat ging er nog gewoon van de warm west. Dus man goed nadenken waarom dat zo lang het bouwd is. Ik had dat moeten doen. Oké, dankjewel. FNP, ja, nou mensen, dan gaan we naar de laatste stelling daar. Ik check even de tijd, want wie wil straks naar de afronding daar nog even een laatste ronde met alle lijsttrekkers hier voor in de zaal. En dan is er ook nog even een gelegenheid om mij te praten. Meidje Derkenbroek, van want Jim haal je dingen jet van de lijsttrekkers waarvan je denkt, ja, goh, wat Jim daar zei, praat ik even met elkaar naar hoe het gang, hoe het wie en lid dat dus vooral ook even weten. Goed, debat 8, dat gaat tussen Mireille van de ChristenUnie en Erwin Duursma van D66. Goed, ja, nou ja, je zijn het correct al, er wordt correct hier al zijn van om tafel van ja, de warren, ja, die stelling komt voorbij, we hebben er al heel veel over gepraat, ja, de laatste stelling, er is ook al heel veel over gesproken, maar ik wil hem toch wel even voorleggen, ik wil de zaal ook even erbij betrekken met de briefjes, want daar ben ik wel even nieuwsgierig naar, en die gaat over de gemeentelijke samenwerking, nou, ook altijd een dankbaar onderwerp, en ik zie meteen al mensen die wachten de stelling nog niet eens af, die hebben al een briefje omhoog en zeggen nee, wat de vraag ook is, het is rood. Ja, heel duidelijk. Goed, de stelling is als volgt en u mag reageren. Gemeentelijke samenwerking. Tiet Zerksterdeel moet fuseren met Achtkarspelen. Ja of nee? Nou ja, kijk even naar de zaal. Wat hier gebeurt en wat dan de kleur is. Sommige mensen steken gewoon 2 briefjes de lucht in. Om hun punt duidelijk te maken. Goed, ja, ik zie toch wel, ik vind het wel heel aardig, maar het is toch altijd wel een beetje in balans als ik de kleuren een beetje zo door elkaar zie. Nee, ja, maar ik zou net alleen nog die kant op, hè. Ik zou een beetje in de breedte. Dus goed, ja, nou ja, Erwin, reageer er maar eens op. Ja, ik zou eigenlijk niet weten waarom op dit moment. Kijk, wij hebben enorme opgaves te doen op het gebied van wonen, op het gebied van duurzaamheid, op het gebied van gezondheid. Laten we dat vooral niet vergeten, want ik vind dat het daar vanavond heel erg weinig over gaat, over gezondheid. Het is misschien niet helemaal de taak van de gemeente, maar ik vind wel dat we een stap naar voren moeten zitten. Vind ik echt een onderwerp wat we echt compleet hebben gemist. Dus misschien voor over 4 jaar moeten we hier echt serieus mee met elkaar maar nu deze stelling. Ja. Deze stelling ja, in al die grote opgaven moet gewoon focussen op het oplossen van die opgaven. En ik kan me best voorstellen dat over een 8 jaar de situatie of de context anders is. Maar ik zie geen enkele aanleiding. Volgens mij komen we net een beetje op stoom. En dus als de kleine kostenoverweging is van we kunnen 24 raadsleden en een aantal wethouders, dan wordt die wel heel plat. Maar we moeten niet naar binnen gaan kijken, we moeten naar buiten gaan kijken. En daar ben ik gewoon bang voor als we het nu gaan aangaan en alweer gaan verkennen. Mevrouw Wagenaar heeft het dan over dikke rapporten. Nou, die zie ik ook al verschijnen, hè? Want we hebben net weer een dik rapport gekregen. Laten we dat nu even naast ons neerleggen en gewoon aan de slag gaan. En focussen op de dingen die we samen en voor de burgers moeten doen. Ja, dus geen fusie, maar doorgaan zoals we nu bezig zijn. Samenwerken, prima, maar zoals we het nu doen. En jij? Nou, wij zijn wel voor een fusie. Omdat we het, waarom niet eigenlijk? Hè? Want we zijn nu al als gemeente één werkgemeenschap. En de ambtenaren moeten nu alles dubbel doen. Hè? In Achtkarspelen denken ze er zo over en hier denken we er weer anders over. Dus zij moeten alle beleidsplannen dubbel schrijven. En, dus u zegt, daar valt winst te halen als je dat wel doet? Ja, en ook dat je kunt fuseren. Je hoeft maar 1 bestuur, 1 raad, 1 college. En jij zegt, wat mevrouw... Nou, ik zeg niet dat ik nergens voordelen zie in een fusie, hè? Maar ik zou er nu gewoon absoluut niet voor kiezen. En we moeten gewoon aan het werk. En je zou er nu niet voor kiezen? Wanneer denk je dat het moment is om er wel voor te kiezen? Nou, laten we eerst eens gaan kijken hoe het nu gaat werken. Kijk, we schrijven aparte beleidsplannen. Nou, dat is echt de afgelopen 4 jaar echt wel een aandachtspunt geweest, ook in de raad. Goh, welke verschillen zijn er nou en waarom zijn er überhaupt verschillen? En kunnen we niet zoveel mogelijk harmoniseren, want anders worden we wel een beetje schizofreen. En verliezen we energie en dan moeten we handhaven. En dan komen er allemaal verschillende regels in beleidsplannen. Dus daar ben ik helemaal met je eens. Maar dat wil jij natuurlijk niet, want er moet een debat zijn. Ja. Maar daar ben ik helemaal met je eens. Dan moeten we gewoon efficiënt zo efficiënt mogelijk inrichten. En waarom dan niet fuseren? Ja, even een reactie van mevrouw
mevrouw Van der Meer. Nou, we fuseren is reorganiseren. En volgens mij zijn we nog niet eens, hebben we nou het fundament gelegd en zijn we nog niet eens aan het bouwen. Dus ik ben er gewoon niet voor om dingen af te breken die nog niet eens opgebouwd zijn. En dat wil ik eerst wel eens even zien. En als dat heel erg tegenvalt, dan zeggen we nou, het moet echt anders. Maar ik zie een heleboel vanuit ons college en beide colleges hele goede dingen gebeuren. Ook op het gebied van beleid, ook op het gebied van slagvaardigheid. En kan het beter? Ja, dat kan beter. Maar 2,5 jaar geleden zaten we nog van, we lopen helemaal uit de pas en er gebeurt niks. En ik vind juist dat we wel een compliment Jij mogen zegt, geven. hoe het nu gaat, gaat het eigenlijk best prima. En jij zegt Nou, van, ik heb er wel vertrouwen in. Ja, vertrouwen. Ja. Vertrouwen is altijd ik belangrijk. zeg niet dat het nu niet prima gaat. Hè. Ik kom Maar het net kan beter. kijken, dus ik weet, dat weet ik allemaal niet. Hè, maar ik zou wel voor fuseren zijn. Oké. We zullen even achterom wat hier gebeurt. Want dan wil ik eens even reageren. En dan mij alle mensen nog even één keer reageren op deze stelling. Het iets extra deel moet fuseren met Achtkarspelen. En dan bied ik graag even een kwart van ja of nee. En waarom? Ja, nou net ja of nee, maar mevrouw Van der Meer die vreeg haar af van waarom net fuseren. Nou, wij vinden dat de gemeente 4 van de burgerzaal komt te staan. Dat zullen we volle liedser wijzen, maar volle dichter bij de burger en zakelijker inkeerpen, zodat je echt goed keerper en slagvaardiger bent. Zeker de mij, het wordt eigenlijk dan te grut, te log en meeste kinderen meer hun wij daarin vinden? Ja, nou dat is juist nou al gebeuren, dus dat vinden wij inderdaad. Hè, zaten we nou bezig binnen, nou dat is ik maar zeer de vraag, misschien moet je het wel ontvlechten. We zijn in de tijd bang maken met het idee van, nou dan kun je het al net meer betalen en alles. Maar je zult een grotere gemeente dat het echt net beter werkt. Dus misschien moet je wel weer waarom en zeggen ze van kwartere afstand naar de burger en zakelijker inkeerpen. Gewoon zakelijker wezen. Oké, dus je zegt nee en je zegt eigenlijk misschien wel weer waarom. Nee, apart dan? Wie weet. Oké. CDA. Ja, wij vinden dat we volop in het proces zitten, dus wij sluiten niks uit. Wij staan daar hier in. Maar wat voor ons belangrijk is dat wij de keuzes maken die het beste binnen van ons burger. En daarin... Maar dat is nog wel wat vaag, want ik bedoel, wat zei je dan, ik ben ervoor of ik ben er tegen? Nou, dat is helemaal net vaag, want dat sluit aan bij wat mevrouw Koopmans-Krek zei. Het is voor ons belangrijk is dat de burger, dat we dat dichtbij staan. Dat wil net zeggen dus dat een grote gemeente dat net mogelijk is. Maar misschien moeten we nog wel meer waarom naar de burger en moeten we nog een meer lean organisatie worden. Wij zijn erop uit om dat de komende 4 jaar hier te onderzoeken en wij sluiten dus niks uit. Nee, oké, dus je moet de komende 4 jaar direct een broek om dat verder te ontdekken. Je mag al hier even reageren, doe ik. Ja, nee, nou goed, de FNP is Mordekes en fusie en de jeugd had de takkomst. Ik had de jeugd uitlijn op het squaan, de jeugd had de FNP op ingezet, dus misschien ook ik. Zeker mij onder andere dit punt. Over fuseren beginnen. Nee. Ja, nee, maar ze reageren, maar mij ziet vooral die verhalen. Ja, maar het is ook wel interessant dat zij ervan vinden. Want ik bedoel, ze roepen van dat het makkelijk is. Je moet zien hoe grote gemeente worden. Je moet zien waar je dan een kwam dat daar komen moeten. Dan moet je van die kant. Jo bent zien. De aard van de meesten zoals dat correspondeert. Als je samen met 2 gezinnen in één huis woont en met een groter huis hebt, dan moet beide gemeentehuizen voor dat nieuwe gemeentehuis, dat kost het al hier. Maar ik denk dat gewoon de hele simpele vraag is: de jeugd had zich al uitsprutsen. Wordt er een referendum in? Oké. Ja, Jo, maar ik even reageren. Nee, er niet op, hè? Nee, de Partij van de Arbeid vindt dat in de komende periode echt een serieus onderzoek naar de fusie moet plaatsvinden. We zijn die samenwerking niet voor niets aangegaan. En wat de afstand betreft, als je kijkt naar waar het grootste gedeelte van het gemeentelijk gebeuren zich afspeelt in die werkmaatschappij, dat is weer een gemeenschappelijke regeling, waar we er al zoveel van hebben en waar we als raad niet echt directe controle op hebben. Maar u zegt wel, meer onderzoek naar wat er echt mogelijk is, concreet, en dan bent u wel voor? Ja, precies. Wij willen, nou ja, dan gaan we dat natuurlijk onderzoek afwachten. En dan moeten alle voor- en nadelen goed op een rijtje gezet worden, want dat is tot nog toe nog nooit gedaan. Maar wij willen wel, als verlengde van die samenwerking die we aangegaan zijn, en waar nu alles in één werkmaatschappij zit, de komende periode een onderzoek naar fusie. Oké, dankjewel. Sandbergen van GroenLinks. Voor de fusie, absoluut. Ja, we zijn het begonnen en het blijkt gewoon echt dat het beter is om nu door te zetten. Die afstand, die zien wij niet zo. Je kan ook voor een rijbewijs of een paspoort echt naar het gemeentehuis gaan. Maar je kan ook lokale, kleinere, in alle kernen, of niet in alle kernen, in veel kernen, kleinere plekken vinden waar je ook bij de gemeente terecht kunt. Je bent als een grotere gemeente ook slagvaardiger in de regio. En we hebben het nu al 9 van de 10 keer over dezelfde dingen in 2 raden. Dus wij werken als GroenLinks al samen. Zet maar op. Oké, dankjewel. GroenLinks. Ja, en dan de VVD. Ja, ik hoor net echt uit Jim het programma van BIM nou voor, BIM nou zien, maar dat kun je misschien u ermee helpen. Ja, dankjewel. Ik denk dat een van de grootste
uitdaging de komende jaren, net alleen hier in Friesland, maar overal in Nederland, is dat wie waken moeten dat mensen een noemerke worden. De taggende bureaucratisering. En dat hebben we maar die toeslagenaffaire. Ik zie dat mensen post van de overheid krijgen zonder een naam en zonder een telefoonnummer. De menselijke maat vinden we heel belangrijk. En als Lietse gemeente stiert altijd wat dichter bij die inwoners. Net alleen als gemeente rieën, dat die inwoners kent en met de dwarsbelangen best, maar ook als ambtenaren. En dat missen we op dit moment bol. Een stukje belutsenheid. Ambtenaren weten soms ook net, ben ik nog voor Karsten, ben ik nog voor het Tjerksterdeel. En als dan discussiëren, dan komt het nog verder aan te staan. Dus ik denk dat een fusie, dat eerst voor u net een vakkeur had. Maar wie moeten ook die emotionele aspecten ook net te zwier meewegen laten. Dus eerlijk zijn, zitten we ook van toch nog wat meer onderzoek. En ik denk dat eigenlijk daaruit komt dat het model wat we nou kozen hebben, hoewel we dat actie-mankementen kennen. Ja, Maar dat model, dat je wil de besturen echt zelfstandig houden, dat er hier een dicht bij de inwoners zitten, maar dat je wil als organisaties gewerken. Ik denk dat dat model misschien het eerste verkeerd is. Oké, goed. Nou ja, dat sluit een beetje onweg wat bij PvdA zit eigenlijk. Vandaar onderzoek je wat er nog meer mogelijk is en dan Dennis. Goed. Nou ja, ik wil deze stelling in elk geval even voorlezen aan alle partijen, zodat ze er even iets over ze kennen. Jim, mij als laatste nog even een keer reageren op wat Jim Craig had. Erwin. Ja, ik vind het zo mooi dat GroenLinks dan ook zegt van, ja, het blijkt uit alles dat het beter is. Nou ja, ik heb het nog even niet gezien. Hè. Dus ik snap best wel dat je een wens hebt, maar laten we het gewoon bij de feiten houden en zorgen dat we eerst gaan kijken of het echt werkt of niet, voordat we het allemaal weer afschieten. Laatste woord is van die. Ik wou nog even inhaken op dat het heel groot is en de gemeente heel ver weg. Maar we willen dan wel graag in elk dorp een sociaal loket. En dat... Oké. Goed, nou ja, zal ik even al je wensen houden. Ik dank je, Erwin en Mireille, voor dit verhaal over deze stelling. Ja, en ik denk zelf eigenlijk dat zijn Janne, die kan wel dworrie. En sommige onderwerpen, dat wordt eigenlijk wel zijn van, ja, daar kun je wel langer over praten of dieper op ingaan. Maar ja, goed, het gaat om dat we even in vogelvlucht de onderwerpen onstipje bij de partijen wat we vinden, zodat we een beetje een beeld krijgen van hoe ze de verkiezingen ingaan en wat ze willen de komende periode. Nou, nijpraten, dat kan straks. Wie sluit het al? Ik kan nog even een check dan of er nog iets binnenkwam is qua sociale media. Maar dat is eigenlijk net het geval, had ik nog in de gaten. En we zitten met de tier, dus ik wil eigenlijk naar de afsluiting daar. Ja, de afsluiting is eigenlijk even het volgende. Dan pak je toch even... Ja, dan wil ik eigenlijk eerst even vragen aan de lijsttrekkers om alle even hier op een rij te gaan staan. Zo, Jim daar mij een fjouwer en Jim mij een fjouwer. En dan mij hem zo vast even een heel groot applaus aan. En dan pak ik deze er even bij. En dat is natuurlijk het stempotlood. Wat volgende week vanaf 4 maart... dat is dan mij weer dat broeken. Bij het vervroegd stemmen. Dat ken je in Hudde-Griep en in Burgum volgens mij. En dan is het woensdag 16 maart. En dan is het de dag van de gemeenteraadsverkiezingen. En dan geven we al in een stemhokje. Dan pakken we het potleed. En dan zetten we een kruisje bij een naam van een partij. Ik wil je een vragen om dat te dwan. Maar je mag je net op je eigen partij kiezen. Dus ik wil eigenlijk vragen aan elke lijsttrekker van... Pak het potlood en maak een keuze op basis van deze Janne. Dat mag je best daarop baseren of op wat je hem vindt. En dan mag je hem het kruisje zetten bij een partij waarvan je hem zegt... Nou, als ik dan stem, dan krijgt deze partij mijn stem. Nou ja, waar zit ik als eerste de beurt? Ja, dan wil ik het. Nou, de meneer Van der Hoef. Nee. Maar we bouwen het even op. Nee, dat snap ik. Dat is natuurlijk een ontzettende inkopper, dat snap je ook wel. Want de samenwerking met GroenLinks, als ik niet op mezelf, op iemand van mijn partij mag stemmen, dan stem ik op Berber. Oké, nou het is zo dat u dat gewoon zegt en dan, want anders dan zegt zij ik stem op u en dan leven we nog lang en gelukkig. Dus nee, maar ik bedoel, ik ga even naar een volgende partij, want ik wil nou eens even weten van het CDA. Daar kom ik even hier tussenin in. Als u dan stemmen mast en het is net in eigen partij, waar krijgt dan de stem? En dan kies ik de partij, het hoeft net beslist een persoon te werden. Als mensen net op het CDA stemmen, dan zou ik heel graag wel dat mensen op de ChristenUnie stemmen. Ik vind het heel spijtig dat zowel Douwe als ik Jansje jong net binnen. Dus mijn stem die gaat naar de ChristenUnie. Oké. En mijn stem die gaat dus jong naar Marije van de ChristenUnie. Oké, dankjewel. Nee, ik zei al, nee.
Nee, maar net brengen. Nee, ik wil gewoon, ik jou hem nou even on FNP. En die mij dan onderop lezen. Die ben steeds van, ja, als u dan stemmen mast en die gaat naar een partij, welke gaat die? Ik ga goed luisteren naar antwoorden en mijn stem gaat naar GroenLinks dit keer. De stem gaat naar GroenLinks? Ja. Oké, dankjewel. Goed zo. Nou, dan ren ik even naar deze hoek. Dieneke, VVD. Het padlid zit naast die. En doe hast me in handen en doe meest een partijvakje onkruisen. Welke wordt het? Ik zou zeggen de FNP. Beste B. Oké, dankjewel. Nou, dan even ja, natuurlijk. Ja, ik ben heel benieuwd. Nou, heel benijd. Ik jou mooi, mijn buurman. Peter. Oké, mooi. Goed zo. Nou, even Sjen. Waar gaan we nog net horen? Daar gaan we nog net horen. En dan moet je eens even kiezen. Dan moet je er net achter kroepen, want nee, die stem. Ik ga even bij mijn partij, of mijn fractiegenoot Noorlijn, uw stem die zou gaan naar de FNP. Naar de FNP. Oké, dankjewel. Nou, Marije. Ja, de stem. Als ik niet op de ChristenUnie kan stemmen, dan stem ik in principe op een christen. En dan kies ik voor de Mariska, omdat zij de hoogste vrouw is op de lijst. Oké, dat werkt ook nog mee. Nou Erwin, jou hebben we nog niet gehad, hè? Nee, ja, en ik stem niet op basis van geloofsovertuiging, maar op basis van inhoud. Dan geef ik hem aan het CDA. Oké, het CDA. Mooi. Nou ja, dan hebben we alles hoor volgens mij. Hè. Dan zet ik de potleer in het midden, want dan bloedt hij in het midden. Dan wil ik hem ontzettend bedanken voor de deelname aan deze Janne. Jim als publiek. Ik wil de meesten van Maskelien sowieso bedanken voor de horeca. RTV, NOF voor het live uitsturen van deze uitzending. Woensdagavond 16 maart, dan is er een verkiezingsavond in de publiekshal van het gemeentehuis in Tietjerkstedeel. Ook daar bent u van harte welkom. Vanaf 9:15 inlopen. Dan komen de uitslagen van de verkiezingen worden daar gepresenteerd door Marcel Smit in de publiekshal van het gemeentehuis. Dus daar bent u welkom. Ja, ga stemmen, dat is belangrijk. Geen te stemmen. Bedankt voor deze Janne en graag tot de volgende keer. Ons Jen.